Het is weer vrede midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Ja, ik denk dat alle fans van Willem de Vries hevig teleurgesteld zijn. Als ik meldde maar dat Willem ziek is, Willem vrouw, deze plak ik beter skip voor zelfs. Maar Noorderwien gaat terug. Noorderwien live gaat terug. De show must go on. En dat is goed ik werd het geval. Tussen Ian en Fjouwer en een keurige artiest die Willem zelf regelen heeft. Dus hij is verantwoordelijk. Maar ik ben heel blij dat ik het waar maak. De eerste band die hier optreden zal, het als standplaats Ljouwert. Maar er komen leden uit Alkmaar en er komt Ian uit Grains. Dus het is echt een noordelijke band. Dit is Delore. Ik stap weer op dit mooie stukje grond. Waar ligt te schijnen, langs de kantlijnen. De tijd lijkt te verdwijnen en je mind wordt gereset. Ik zie weer die mooie golven, ruik de frisse lucht. En ik weet dat ik ook hier thuis hoor. Mocht ik kunnen, dan kom ik vaker. Loop langs het water, mijn kop in het zand. Hier kan ik even de tijd vergeten. Hier staat het leven net wat stiller. Maar zie je dan niet dat de tijd verschiet? Hij weet nou wanneer je mij weer ziet. De mensen kijken niet meer achterom. Je ziet ze stralen, vol met verhalen. Ik kan weer ademhalen. Het is geen vlucht weg, ik geniet. De zon warmt het zand op, de wind neemt de golven mee. En geen stoplicht te bekennen hier. Het licht stopt niet, maar maakt het rijker. Groots, maar toch kleiner. Hier kan ik even de tijd vergeten. Hier staat het leven net wat stiller. Maar zie je dan niet dat de tijd verschiet? Hij weet nou wanneer je mij weer ziet. Maar zie je dan niet dat de tijd verschiet? Hij weet nou wanneer je mij weer ziet. Je mij weer ziet. Je mij weer ziet. Delore! Maar het eerste nummer, ik ren even naar de jongen, ik stap op bakjes in. Lisa, Hallo, welkom. dankjewel. Hoe ging het eerste nummer? Ja, goed. Dat is zenuwen, denk ik, of niet? Het valt me mee. Het valt me mee. Dat ging goed teken, hè? Sorry, ik doe het niet in het Fries, Nee, maar... maar ik versteer in het Nederlands, dus dat komt helemaal goed. Hey, stel eerst even de bandleden nog eens voor. Ja, natuurlijk. Op gitaar Giel Schilder Deze komt uit Alkmaar, hè? uit Alkmaar. Ja. Inderdaad. En dan hebben we Daan Noordhoek op drums uit Groningen. En Jon Mets op bas uit Leeuwarden. En door zelf ik uit jou, Lisa, hè? Ja, Ja, klopt. ja. Ja. Hey, vertel even wat door de band Delore. Hoe lang ben je al bezig? We zijn denk ik nu 2,5 jaar
bezig met het schrijven van nummers. Eerst schreven we in het Engels. En we zijn ongeveer een jaartje nu, denk ik, overgegaan op Nederlands. Waarom eigenlijk? Waarom? Ik heb het voor de grap een keer geprobeerd. En toen liet ik dat horen aan Giel. En die zei van we gaan hier gewoon mee verder. Ja. Want het komt veel meer binnen. En ik merkte toen ook... Het is eigenlijk gewoon heel logisch, hè? Precies. Ik merkte ook toen ik ging schrijven. Dat is toch je eigen taal. En komt veel meer uiten. En het ging sneller ook het schrijven. Het is ook riskant, want het juist volle meer van jezelf bleert. Ja, klopt. Het was wel spannend. Ja. Maar inmiddels wel gewend. Ja. Dus, het is alleen nog maar Nederlandstalig wat je hem nodig. Ja, klopt. Ja. En met de route 8 met name van de band de verhoring dan? Hebben we zeker over nagedacht. Daar kan ik nog niks over zeggen. Er komt nog wat achterwaai. Ik boor iets aan. Ja, wie weet. We weten het nog niet helemaal zeker. Maar voor nu is het Dolore. Oké, dan is het nu Dolore. En dan doe je met vader noemen. De tijd vergeten. Wie de eerste noemen. Wat is het vader? Het tweede heet Leeg. Dat gaat eigenlijk over dat je soms wel aan jezelf mag toegeven dat het even niet goed gaat. Dus sommige mensen vinden dat niet zo makkelijk om te zeggen. Maar ik denk, ik schrijf het en ik vertel het toch. Ja. Dat het toen niet zo goed ging. Nu gaat het heel goed, gelukkig. Het is een hart onder de riem verhoren. Ja. Okay. Ja. Mooi. Dolore, dames en heren. In Noorderwien live. Zich opbergen heeft geen zin. Ik ben leeg, te veel. Dingen kwamen tegelijk en jij bevrijdt mij niet. Jij vrijdt mij niet. Het is gedaan, denk ik. Ik wil dat dit ook klaar is. Klaar wakker ben ik. Wanneer ik weer aan je denk en ik verzuip erin. Wil terug naar het begin. Begint hier al de bladeren los te schudden. De maan die zegt van boven laat het rusten. Want wat denk jij ervan voor ons beiden dan? Blijf bij me. Schijnen. Hoe jij keek naar mij, we waren weer terug bij af. Ik lig naast je, maar jij ziet niet hoe ik er voor jou kan zijn. Het geeft alleen maar pijn. Begint hier al de scherven op te ruimen. Weet niet hoe lang het duurt, maar ik zal zuimen. Want wat denk jij ervan voor ons beiden dan? Blijf bij me. En ik ben in de war van jouw tranen en verschijnen. Want wat denk jij ervan voor ons beiden dan? Blijf bij me. En ik ben in de war van jouw tranen en verschijnen. Want wat denk jij ervan voor ons beiden dan? Blijf bij me. En ik ben in de war van jouw tranen en verschijnen. Want wat denk jij ervan voor ons beiden dan? Blijf
Dank jullie wel. De zon maakt je haar goud. De maan weet waar je gaat en wij blijven zweven. Ik zie het. We zijn de stad weer ontvlucht en wij blijven kleven. Blijf hier, want ik blijf hier. En we hebben nog zoveel te doen, maar we blijven. De wind danst door het gras. De galm klinkt waar je was en wij blijven even. Het zout in de lucht. We zijn de stad weer ontvlucht en wij zijn vergeten. Blijf hier, want ik blijf hier. En we hebben nog zoveel te doen, maar we blijven. De zon maakt je haar goud. De maan weet waar je gaat en wij blijven zweven. Dank jullie wel. Ja, zie je de microfoon? Ja, de microfoon zit gewoon prachtig. Delore, hartstikke mooi zweven, dat we het laatst noemen. Volgens mij wat je me spelen hebben, dat klopt? Ja, het klopt. Dat liep nog goed. Fantastisch. Nije band. En ken je hem in Kwartnik nog ergens optreden, Sjen? Ja? Wordt knikt? Ja, we doen mee aan de halve finale van de Kleine Prijs van Friesland. Op Kijk. 22 juni in Uduna. In Ja, want die Drachten. data ben verzetten ook, hè? Ja, klopt. Ja. Dus dat is nu 22 juni. Prachtig. En komende zondag in Tromtheater Iljout, in Ljouwert. Ja. Delore. Simpel in Grace, alsjeblieft. Ja. Echt een noordelijke band dus. Jongens, succes. Bedankt voor het Dankjewel. optreden. Hier naast me Frank Amon dos Santos. Dat is een hele moeilijke vol, een beetje vaker in het programma. Leuk dat ze web is als sidekick. Yes, we zijn er weer. Hoe gaat het met hij? Ja, het gaat heel goed. Ja, noffelijk, hè? Daar had het Fries kick opgekloven. Nou, ik ken wel wat meer. Oké, dan hebben we goed. Nou, hou dat vol. Ik houd gewoon Nederlands. Dat is beter vloeiend. Nou, ik dat verstaan ik weet, dat is hartstikke handig eigenlijk. Die Braziliaanse roots brengen daar van Simmerwerf waarom naar Brazilië? Ja, klopt. Ik ga voor het eerst sinds 33 jaar terug naar mijn geboorteland. En dan ga ik eerst mijn geboortestad opzoeken. En daarna ga ik 5 weken werken in Rio de Janeiro. Ga ik met straatkinderen werken. Ik ga daar muziek maken met die straatkinderen.
En ik ga werken voor een stichting, dat heet Help Mijn Leven. Dus van Robert Smits, die is ook nog bij De Wereld Draait Door geweest. Dus ja, daar ga ik deze zomer heen, voor het eerst. Wat boeten gewoon spannend. Maar dat was voor jou om sowieso weer om te komen in die geboorteland. Ja, ik vind het onwerkelijk. Ik moet nog elke dag even in mijn arm knijpen. Van, ja, maar het gaat gebeuren, weet je. Ik vind het... Onder de blauwe plak, want dat was elke dag man. Ja, elke dag, ja. Of even achter de oren. Oh, het gaat echt gebeuren. Ik heb net trouwens mijn eerste prikken? eerste prikken gehad. Ja. Stelde niks voor trouwens. Dus, Maar er komen nog meer? er komen nog 2, geloof ik. Ja. Dus ik hoop dat het net zo als deze is, want hier voelde ik niks van. Hey, dan kiest je weer om naar die geboorteland, naar Brazilië. En hij is dus eigenlijk nooit meer West in al die tijd. Wat hoop je daar om te treffen? Wat ik weet wat ik daar ga aantreffen is gewoon dat die mensen die leven daar in een hel. Het is heel veel armoede, kinderen die gewoon geen ouders hebben. Kinderen die al met 7 jaar al aan de druk zitten, op straat leven. Sommigen zelfs al moeten prostitueren. Dat is echt heel ernstig daar. Dus nee, het is geen romantisch verhaal of zo wat ik je heb te vertellen. Weet je. Maar dat is ook de reden waarom ik wil gaan. Maar dat die leven, ik wijs ik hen. Ja, ik denk dat dat ook wel mijn drive is altijd. Ik heb het al van jongs af aan gezegd. Ik zei later als ik 40 ben, dan ga ik terug naar Brazilië. En dan ga ik met straatkinderen werken. Nou, ik ben nu inmiddels 36, dus Laat haast niet. tijd nadert inderdaad. Weet je. Dus, en het mooie is, kijk, er is een documentaire over mij geweest. Het heet Vergeet mij niet. En er komen nog een aantal delen. Ik heb ook in de krant gestaan afgelopen winter. En toen heeft een school mij benaderd en die zei, weet je, wij willen wel graag een actie voor jou doen om geld in te zamelen voor die straatkinderen. SBO Aquamarijn uit Leeuwarden. En ik mag met trots vertellen, aankondigen, hier komt die even tromgeroffel. Hebben wij een drumroll? Drummer, even een drumroll. Er komt een onkundiging. Ja, Let op. man kan alles, hè. Het was... Ja. De veer, maar nog even op een snare. Ja. Schitterend. 5100 zoveel euro. Meer dan 5000 euro. Yes. Applaus. Voor Aquamarijn, want die hadden dus die, hè? Ja, echt, die kinderen zijn 2 weken lang zijn ze de huizen langs gegaan. Hebben ze allemaal mensen overgehaald om hun te sponsoren voor een sponsorloop. Ze hebben dus, ik dacht, weet je, ze gaan 500 euro binnenhalen. Ik denk, nou, dat is ook veel. Tienvoudige. Tienvoudig gewoon, ja. Weer moest ik me in mijn arm knijpen. Ik kreeg vanochtend te horen, dus... Goed, dat nog prikt weer eigenlijk. Ja. Nou, die vrouw die zei, ik moet een vetje hebben, zei ze, maar ik kan het niet vinden. Ik denk, ja, dat heb ik allemaal spieren. Hij ik allemaal weggeknepen, man. Dus, Hey Frank, we praten dadelijk verder. Want het is tijd voor muziek. Laten wij eens even jaren naar het volgende duo Pattiwaal en Nanuru. Ze gaan steens, kom uit Drenthe. Ze moesten ook rustig hut rieden. Leuk om hier op die te wijzen. Maar het houden we stil, want ze binnen net flitst. Laten we dat maar hopen. Zij maakt hele mooie, akoestische, tweestemmige muziek. Ik vreeg je morgen voor duo Pattiwaal en Nanuru. It's 4 o'clock, I know I need to get some sleep. But the thought of you is what keeps me awake. And I miss you, now you're gone, but I know you don't belong with me. All these memories of you control my head. I try to replace them all and still I can't forget. Though I never understand why you said goodbye, my friend, and why you're not here with me. And I will remember you, and I will, I'll carry on as you will too. With every day that passes by, I'm moving on. Still I miss you, now you're gone.
My life is changing, yet I know I must confess it doesn't make the pain inside get any less. Though we both have paid the price, it's still hard to realize that you were never mine. And I will remember you, and I'll carry on as you will too. With every day that passes by, I'm moving on. Still I miss you. Now you're gone. Ooh, I still miss you. Now you're gone. But my love for you is so real. I'll never forget the look in your eyes, and I'd give anything just to know what's on your mind. Just let me tell you what's on my mind. You think love doesn't come so easily, and if that is true, we were never meant to be. I know you're just afraid of how it feels, but I can see in your eyes your love is real. Just let me tell you what's on my mind. It's so hard to see if the love in your eyes is meant for me. Spent so many nights with you by my side, and I'd give anything just to know what's on your mind. So take away these walls and let me see that I am longing for you and you for me. Just let me tell you what's on my mind. It's so hard to see if the love in your eyes is meant for me. Just let me tell you what's on my
It's so hard to see if the love in your eyes is meant for me. Please say what's on your mind. Wanna know what's on your mind, on your mind. You don't know how you make me feel. You don't know. Wanna know what's on your mind. Please say what's on your mind. You don't know. Het duo Pattiwaal en Nanuru. Ik praat dadelijk even met man en vrouw hier in Noordwien Live. En dadelijk in het tweede jaar nog volle meer muziek hier in Noordwien Live. Jongen, dat is al de 8e in deze partij. Hoe is het mogelijk? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Freet, het zie je maaien, vooral je haat kost het terug een lotje om 11 jaren in Stiens. Zorg ik op knkb.nl. Vanwege enorm succesverleng ontjien 30 maaien. De PVC feestweekend bij Lippenwonen. 50% korting op elke 2 meter PVC-vlier in alle topmerken. Kom dadelijk langs in een van uw winkels of shop op lippenwonen.nl en pak dit voordeel. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Zaterdag 11 en zondag 12 mei is het weer Nationale Molendag. Dan mag u binnenlopen bij honderden molens door heel Nederland en molenaars ontmoeten. Ja, leuk hè? Kijk op molens.nl waar dat allemaal kan. Moet u ook elke dag prikken om uw bloedsuikerspiegel te controleren? Freestyle Libre is dé manier om eenvoudig uw glucose te meten met een pijnloze scan. Freestyle Libre. Waarom prikken als u kunt scannen? Kijk op nietmeerprikken.nl. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar KBC Keukens en Badkamers in Scharne-Goutum. Freestyle Libre wordt nu ook in een aantal gevallen vergoed. Bezoek de website nietmeerprikken.nl voor meer informatie. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dadelijk hebben we hier verder met Noordwien Live. Nou eerst het Frieske Nijs, Martine Seijers. De verklaringen van zakenman Bert Jonker, die in januari van toen zijn zoontje besketten waard op het parkeerplak van Tialf en de vertochten van die shitterij rinnen 4 uur noord. Jood wordt de zaak behandelen in de rechtbank in Ljouwert. Nevens Jonker water besketten doet er voortriet. De verdachte zei dat Jonker zelfs een pistool hier en dat hij dat oppakt had. Verslaggever Hajo Bootsma volgt de zaak. Dat pistool heeft ze trouwens nooit weer vinden kind. Nou, de rugbank vastzitten vreeg dan ik aan de verdachte van. Maar ja, waarom bent u dan niet naar de politie toegelopen die daar toch massaal aanwezig was? De verdachte zei, ja, ik was bang dat ze me zouden neerschieten. En daarom had er dat nadien en is er op een vlechtslijn. En zou ze uit nooit naar Spanje. Letter Joet wordt de eerste in de verdachte bekendmaken. Het Oudstedhuis van Bolzen wordt definitief ombouwd naar historisch centrum. Een meerderheid van de gemeente van Zuidwest-Friesland is daar akkoord mee gegaan. Gwonderiersleden hebben wel haar vraagtekens bij de haast 3 miljoen euro die het project kosten maat. In het monumentale gebouw maat het historisch centrum Westergo, de bibliotheek, musea en de archieven van de gemeente Zuidwest-Friesland komen. Jonken de oerheden betel je ook via Bolzen de stiftingen en de Rabobank mee. Doe eens lief. Het is een kreet om omtinken te vregen van pesterij op internet, maar 2 Heerenveen supporters brengen de actie nou naar het Abel Lenstra stadion. Snijn in de thuiswedstrijdje NAC Breda was het duizenden posters met de tekst Doe eens lief, u delen. De supporters moeten die posters omheen houden. Initiatiefnemer Oets Willem Mierdema vertelt waarom de actie in zijn eigen nederig is. We gaan genoeg van de negatieve aandacht van en rondom de club. Er zijn volle bestuurlijke mutaties geweest. Sportief gaat het net al te best. En de taskkorgers aantallen die rennen wat weerom. Kortom, heel veel negatieve aandacht. En we denken dat de club heel veel positiefs had. En dat willen we nou een keer op een positieve en ludieke manier benadrukken.
Het is Menno Wibbinga van Tietjerk Mienens met zijn auto. De Audi RS6 die waard meer dan een mannelien stellen. Daarna je er nog verskate keren sjoen, bijgelijks in de omkrieten van Utrecht. Hield hij het maar oren kentekens. Wibbinga wil zijn auto stomme graag weerom. Hij hield een belening uitlooft voor de gouden tip en had hij nou verhegen naar €10.000. En dan zal ik je net alleen nog omdat het zo'n mooie auto is. Menno Wibbinga had er ook nog wat extra's mee. Ik had met deze auto gewoon een oor gevoel. Terug deze auto, hij gaat ook een beetje verkeering krijgen, zeg maar. Er was een famke uit Amersfoort, die volgde me al eens kort op Facebook. En ik ben op een Audi-meeting en zat bij wel ook wat in contact kwamen. En dat is nou 50 verkering. Het waar dan. De lucht is groen, maar het is wel droog en de zinnen kan direct bij komen. Er zit een matige, vrij krachtige west-noordwestenwind en het is 12 of 13 graden. Morgen is het droog, maar geregeld zinnen, maar het is wel fris, 11 graden. Waar je ook op vakantie bent deze zomer. Juich live voor Tom tijdens de Giro. Met Kanaal Digitaal op vakantie kijk je bijna overal in Europa live Nederlandse televisie. Dus geen gedoe met wankele wifi. Ga naar kanaaldigitaal.nl of een verkooppunt en kijk nu tijdelijk de eerste maand gratis. Kanaal Digitaal. Ontdek iets bijzonders. Inspiratie en handige tips van Intuin vindst op terrasentrends.nl. Bij Terras en Trends vindst sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrasentrends.nl. Snij de aubergine in blokjes en strooi er zout over. Ja, dag. Oh ja, tuurlijk. Snij de aubergine in blokjes en strooi er paprikapoeder over. Zeg ook dag tegen zout. Dat is goed voor je smaak en goed voor je nieren. Kijk voor het kruidenmagazine vol tips en recepten op dagtegenzout.nl. Nierstichting. Je nieren zijn je leven. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrasentrends.nl. Zet je beste beentje voor bij Kruidvat. Nu 25% korting op het hele assortiment Compete blarenpleisters. Dit wordt een echte hardloper, dat kan toch niet anders? Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Hey, zet hem op hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op hè. 50 plus. En op zoek naar je nieuwe liefde? Schrijf je dan gratis in op 50plusmatch.nl. 50 plus match brengt jou weer samen. Rob Friesland, morgen weer live bij Willem de Vries. Van net de wolkom. Nee, Willem is er net. Nee, Willem is er net. Willem is nog altijd ziek en daarom maak ik het van. En dat is een buitengewoon grote eer natuurlijk. Zeker als ik juist naar het keur aan artiesten dat we hier in Noorderwien live hebben. Het duo Patiwaal en Nanuru. We hebben ze natuurlijk al eventjes Jet. En dit is Mirjam. Mirjam van Het Wolkom. Ja, dankjewel. Ik ga het niet Frieser maken dan dit, want je hebt een poosje in Friesland gewerkt. Maar je komt uit Drenthe, hè? Ja, nou, het wordt heel ingewikkeld, want ik ben eigenlijk Groninger. En ik woon nu sinds 4 maanden in Drenthe. En ik heb inderdaad in Friesland gewerkt, in Dokkum. Maar dat is al een aantal jaar geleden. Dus ik denk dat ik je wel kan volgen als je het in het Fries doet. Maar ik durf er niet helemaal op te gokken. Nou, dan doe ik het gewoon in het Fries, want dat kan je dus verstehen. Hey, je bent lekker bezig. Juist bij de collega's in Drenthe optreden. Joertje bij Omroep Friesland. Waarom gaat dat zo goed eigenlijk met hem? Nou, dat is wel heel leuk om te vertellen. Want wij hebben, het ging eigenlijk helemaal niet zo heel erg goed. We speelden buiten de regio Noord, zeg maar. Ging het heel goed. We werden ook veel gevraagd. Maar in het noorden eigenlijk helemaal niet. Dus het heeft eigenlijk door de RTV Drenthe, die heeft ons gevraagd. En daarna ging het eigenlijk heel snel. Dus dat is heel leuk. Het is gewoon leuk om ook in eigen omgeving te spelen. Ja, en waarom wordt het dan in je eigen omjouwing net? Nou, ik denk ook wel dat wij misschien een beetje je kunt bescheiden zijn, dat zie je, maar we zijn soms een beetje te bescheiden. En echt noordelijk. Te weinig commercieel. Ja, eigenlijk echt noordelijk. Ja. Echt Drents eigenlijk, succes. Ja, ik ben goed aan het integreren. Ja. Voor een Greeslander. Hey, even door de muziek die je maakt zien. Zelf schreeuwen, allereerst zelf componeerd? Ja, alles zelf geschreven. We hebben zelfs met 2 covers op het repertoire staan. Dat doen we ook expres. Ik vind als je singer-songwriter bent, dan moet je ook echt wel overwegen dat je eigen nummer spelen. Ja. Dus, waarom doe je het net alleen? Nou ja, ik begeleid mezelf op gitaar, maar daar houdt het ook wel een beetje op, zeg maar. En daar ligt ook niet mijn passie. Het passie ligt echt bij zingen en liedjes schrijven. Ja, en als je een geweldige gitarist tegenkomt, dan moet je die natuurlijk bij de kladden pakken en zeggen van, doe even mee. En een geweldige gitarist is Pieter. Pieter, niet zo bescheiden, kom er ook eventjes bij. Is het leuk om haar te begeleiden?
Wees maar eerlijk hoor, niemand hoort het. Nee. Jawel hoor. Ja, echt omdat we zijn eigenlijk een team geworden. En we voelen precies elkaar aan wanneer er gestopt moet worden, wanneer een solo gedaan. En solos bijvoorbeeld, die worden niet afgesproken. Zoveel maten, al naar gelang het lekker gaat, dan wordt die of langer of korter gemaakt. Dan moet je elkaar dus goed aanvoelen. Ja, dat klopt. En meestal is het, dan kijken we elkaar aan en dan knippen ook zo even. En dan gaat die nummer verder. Ja. Maar je improviseert dus veel? Ik improviseer 95%, ja. Bepaalde thema's die worden vastgelegd, maar daarna wordt alles geïmproviseerd. Ja. Is dat voor jou niet lastig? Want dan moet je dus maar afwachten wanneer hij een keer klaar is met die solo. Die kan wel 3 kwartier of 6 weken duren. Ja, maar ik kan heel genuanceerd zo een beetje schoppen zo. Nee, dat gaat heel goed. Want dat is juist het mooie, denk ik, in de muziek. Je voelt elkaar zo aan dat je heel mooi op elkaar in kan spelen. En dat is ook wel wat het publiek vaak wel teruggeeft aan ons. Jullie zijn zo mooi op elkaar ingespeeld. Ja, en dat voel je tijdens het spelen. Dus nee, dat maakt het alleen maar interessant. Weet je, anders kan je net zo goed een cd'tje aanzetten. Dus, ja. Ik vind het ook moeilijk om vaststaande solos te spelen. Dan op een gegeven moment dan zet je gevoel vast. Je hebt een aantal optredens en als je elke keer hetzelfde speelt, dan laat je hoofd niet meer gaan. Want je moet gewoon hetzelfde spelen. En dat kan ik niet, sorry. Ik kan dat gewoon niet. Een emotionele muzikant ben je? Ja, eigenlijk wel, ja. Ja, er zijn ook nummers waarbij als we die spelen, een heel rare nummer van Coldplay, die heeft een hele geschiedenis voor ons, een nummer van Coldplay. En als we die spelen, dan krijg ik tranen in de ogen, ja. Ja. Gaan we nu niet spelen hoor. Jammer, ik had dat wel willen zien natuurlijk ook. Ik heb jullie gevraagd om nog even een liedje te spelen. Omdat ik het gewoon heel erg leuk vind dat jullie hier zijn. En dat het gewoon heel erg goed ligt. Ja, nou dan doe je die eerste maar weer. Die zijn we wel niet vergeten. Nee hoor. Maar dat kon wel hè? Ja, dat is alleen maar heel erg leuk. We hadden inderdaad twee opgegeven, maar we hebben genoeg repertoire. Dus we bereiden er nog eentje aan vast. Dan doen we er nog eentje. Het duo Pattiwaal en Nanuru. Drenthe. Een echte noordelijke band. Ze nog hier noemen. Maar gewoon een soort bonusnoemer eigenlijk hier in Noorderwien live. You took my breath away. It caught me by surprise. Now my world came tumbling down more than you realize. I know it's been a while. I know that things have changed, and so have I. Don't even think you know. Don't try to understand, 'cause I know it's just a part of how my life was meant to be. It's been a while, can't change it if I could, you know I would. It's been a long, long time, don't let go. But you're still here with me. Don't let go.
took my breath away. And if you only knew that every moment, every laughter brings me closer to you. It's been a while, but I know you're still here, and so am I. It's been a long, long time. Don't let go. But you're still here with me. Don't let go. You took my breath away. Prachtig, het duo Patiwaal en Nanuru. En Mike, een apart applaus voor dat gitaarspel van Pieter Nanuru. Fantastisch. Hartstikke mooi. Hier achter mij, Johnny Leijen, dames en heren. Ja, dat mag even verklapt worden. Welkom, Johnny. Ja, een hele goede dag. Hoe is het bij? Ja, gaat super. Ik bedoel, ik ben hier weer, dus dat na een hele tijd. Dus ja, mooier kan niet, toch? Ja, hoe lang is het dat je wierst? Ik denk al snel een jaar of 2, 3. Ja, wat heegt hij, dat je weer wierst. Ja. Hoe gaat het met de carrière? Nou, carrière heeft een tijdje stilgestaan. Heel veel meegemaakt. En in tussentijd een eigen studio begonnen. Dus vandaar dat ik zoiets had van, weet je, je wil toch wat meer thuis zijn doordat er het een en ander gebeurt. En dan, nou ja, waarom niet? Ik speel verschillende instrumenten. En de mogelijkheid om je eigen muziek dan te maken is dan wat meer in zicht. Ja. Dus ja, dat ga je dan ook doen. En ik had zoiets, nou weet je, dan wil ik toch wel wat gaan maken. En nou ja, daarom werd het een beetje een langere periode. Want in tussentijd waren wij in verwachting van een tweeling. Dus hele mooie periode komt eraan. En helaas ging het met een van de twee niet goed. En een van de twee is overleden. En ja, op zo'n moment heb je eigenlijk een heel dubbel gevoel. De ene kant is heel mooi, de andere kant is heel verdrietig. En ja, ik had toch zoiets. Ja, ik vind het heel moeilijk om daarover te praten. Zeg maar van ja, hoe ga je zoiets aan mensen uitleggen, hoe je je voelt. En ja, eigenlijk zijn daar geen woorden voor. Op een gegeven moment waren we in het ziekenhuis en toen hoorde ik de hartslag van de kleine. En de keer erop dat we er waren, heb ik gevraagd van, is het mogelijk dat ik dat opgenomen kan krijgen? En 5 minuten voordat zeg maar een van de tweelingen overleed, heb ik de hartslag op kunnen nemen van Timo, ons overleden zoontje. En daar begint ook het nummer Twins mee. Dus ik heb een nummer geschreven voor Timo en Nout. Nout is ons zoontje die nog bij ons is. Ja. En op zo'n manier heb ik toch nog muziek kunnen maken. Dat ondanks dat ze niet meer samen zijn, dat toch de hele wereld nog kan genieten van hun beiden. Terwijl ze spelen op de maat van hun eigen muziek. Dat is eigenlijk letterlijk en figuurlijk hartverscheurend. Ja, eigenlijk wel. Het is ook de eerste keer dat ik hem live ga doen. Ja. Dus ik hoorde net hier de tonen natuurlijk, want je staat dan een beetje en dan hoor je de soundcheck hoor je over de grote speakers en dan denk je van wauw, iedereen kijkt. Wow, dat was voor het eerst. Ja. Dus, maar aan de andere kant kijk je er ook en denk je, wauw, iedereen hoort het. En dat is eigenlijk het mooiste, want ja, de ene kant, Nout krijgt natuurlijk heel veel aandacht van ons en van de familie en van de mensen die eromheen zijn. Maar ja, Timo is dan eigenlijk al snel dat het in een vergetelhoekje raakt, want ja, hij is er niet meer. Nee. En op zo'n manier kan ik toch nog zeggen dat hij er toch bij is en dat hij ook de aandacht krijgt die hij verdient. Timo wordt echt beroemd op deze manier. Ja, eigenlijk. Postuum. Ja, en dat vind ik ook het belangrijkste. Kijk, elk kind heeft gewoon zijn eigen ding. En ik vind ook, elk kind mag geëerd worden. Want ik bedoel, kinderen zijn de toekomst. En of hij er nou heel kort is geweest of heel lang. Ja, ik wou toch iets meegeven van ja, het blijft mijn zoontje. Het blijven mijn beide zoontjes. En op deze manier kan ik toch laten zien dat ik hem beide heel veel geef. Wat een ongelooflijk verhaal, Johnny. Ik ben heel benieuwd naar het noemen. Twins. Ja, dat nummer heet Twins. Dames en heren, Johnny Leijen live in Noorderwien.
Doorwatch closed, let the game begin. Nobody knows, but something happened within. A fight for their life, and we're freaking out all of the time. Two angels from heaven who've been waiting for birth are giggling excited for their journey to Earth, exploring the sounds of their future lullaby. Twins, connected till eternity, although it wasn't voluntarily. It seems a gentle kiss goodnight. Twins, connected till eternity, just like magic, it's mysteriously double to cuddle and hold tight. Hold me tight, hold me tight, hold me tight. It is so hard to remain in the light. The cruelty changed your life in one night. The world was sleeping while we were on a bumpy ride. We're happy to see one child laugh and play, the other we see in reflection all day. Now a lifetime of memories will come along the way. Twins, connected till eternity, although it wasn't voluntarily. It sounds a gentle kiss goodnight. Twins, connected till eternity, just like magic, it's mysteriously double to cuddle and hold tight. Hold me tight, hold me tight, hold me tight, hold me tight. Twins, connected till eternity, although it wasn't voluntarily. It seems a gentle kiss goodnight. Twins, connected till eternity, just like magic, it's mysteriously double to cuddle and hold tight. All my life. Ja, dit is ietsje wat rustiger. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is older, older than the tree, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, oh mountain mama, take me home. Country roads, all my memories get around her. Miles lady, stranger to blue water, dark and dusty, painted on the sky. Misty taste of moonshine, teardrops in my eye. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, oh mountain mama, take me home. Country roads. I hear her voice in the morning now, she calls me. Radio reminds me of my home far away. Driving down the road, I get a feeling that I should have been home
Yesterday, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, home mountain mama, take me home, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, on mountain mama, take me home, country road. La la la, la la la, la la la, la la la, West Virginia, on mountain mama, take me home, country road. Johnny Lyon, dankjewel. Wat een mooie combinatie eigenlijk van nummers. Een heel gevoelig nummer. Twins, Houdin Swansies. En dan Take Me Home Country Roads. Ja, je probeert toch een beetje voor iedereen wat te doen. Zo ook met mijn optredens ook altijd. Ja. En Twins, vooral als je erover praat, is natuurlijk een heel gevoelig iets. En ja, zelfs voor mezelf, je kan het ook horen. Kijk, en dan probeer je ook voor jezelf weer heel even de drempel weer even te verleggen. Van oké, van heel gevoelig naar eigenlijk een heel ander gevoel. Want de blijdschap is ook heel gevoelig. Ja. Ja. Maar toch de vrolijke noot weer. En dan is iedereen ook weer een beetje gezellig. Hartstikke bedankt. Johnny Lyon, dames en heren, hier live in Noorderwien. We beginnen dadelijk natuurlijk Night Nice van 12 uur fleurig. Verder in elk geval, ik maak een band die hun eigen besgroenties bedrukt en wel maatjes litten hebben. Je hem het dadelijk hier in Noorderwien live. Echt? Echt. Echt. Niet alle berichten die dagelijks voorbij komen zijn echt. Dus vraag jezelf altijd even af, is het echt? Echt? Of nepnieuws? Echt. Als je twijfelt, check dan waar het bericht vandaan komt. Echt? Of check bijvoorbeeld of de foto wel bij het bericht hoort. Echt niet. Kijk voor meer tips over nepnieuws op blijfkritisch.nl. Blijf nieuwsgierig. Blijf kritisch. Wol het gemak, maar net het gedocht van een auto? Pak dan uw dealauto. Van €3,50 de uren oorkinst een 24 zonbroeken. En zit neer onverst. Dealauto. Meer weten? Sjugg op frieslandhuur.nl. Snijn in Bureau de Vries. Door mij is een vinding gedaan welke een grote ommekeer op motorisch gebied zal veroorzaken. De mysterieuze motor van Johannes Wardenier. Zoals de motor thans geconstrueerd is, zal zij 3 maanden onafgebroken nacht en dag kunnen lopen, zonder dat bijvulling hoeft plaats te hebben. Wardenier, genie of fantast? Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Van Tilburg past lange armen en korte benen. Een maatje meer of minder? Van Tilburg past jouw lijf. Van Tilburg past iedereen. Vermaak je in de grootste modewinkel van Nederland of op vantilburgonline.nl. Sterk en glanzend haar en je haarvolume ondersteunen? Kruidvat helpt je. Met de nieuwe Lucovitaal haarvolumecapsules. Lucovitaal, krachtig en goedkoop. En nu 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Gert Kluk met het NOS-journaal. De zaak over de misstanden op een kazerne in Schaarsbergen is aangehouden. Er zou vandaag een eis komen tegen de 5 militairen die terecht staan, maar het OM ziet daarvan af. Aanleiding is het besluit gisteren van de rechtbank dat alle ten laste gelegde feiten van voor maart 2013 zijn verjaard. Het Openbaar Ministerie gaat tegen het verjaringsbesluit in beroep. 2 militairen en 3 oud-militairen staan terecht voor mishandeling, bedreiging en vernedering van 3 vroegere collega's.
Een Thaise activist heeft een koninklijk pardon gekregen en is vanochtend vrijgelaten. Hij zat meer dan 2 jaar vast vanwege majesteitsschennis. De voormalige student werd eind 2016 opgepakt vanwege het delen van een kritisch BBC-profiel van de nieuwe Thaise koning op Facebook. Rama X had net zijn overleden vader, koning Bhumibol, opgevolgd. De activist was volgens een Thaise mensenrechtenorganisatie de eerste die opgepakt werd wegens belediging van de nieuwe koning. De Duitse staalgigant ThyssenKrupp blaast de fusie met de Europese tak van Tata Steel af, meldt het bedrijf. Daarmee is de grootste staalfusie sinds 2006 van de baan. Bij de fusie zou ook Tata Steel in IJmuiden betrokken zijn. In juni meldde ThyssenKrupp nog dat het deal rond was. Het wachten was op het oordeel van de Europese mededingingsautoriteiten. Volgens de Frankfurter Allgemeine Zeitung is het ThyssenKrupp niet gelukt de Europese Commissie te overtuigen. Van gisteren tot vanochtend zijn honderden dragers van een elektronische enkelband buiten beeld van justitie geweest. Door een software-update ontstond er een storing bij het monitoren van de enkelbanden. Volgens het ministerie van Justitie en Veiligheid is er waar nodig actie ondernomen. De storing is inmiddels voorbij en volgens justitie zijn alle dragers weer in beeld. Het weer, wolkenvelden trekken over het land, in het zuiden enkele buien. Op de meeste plaatsen blijft het droog en krijgt de zon steeds meer ruimte. Het wordt maximaal 14 graden. Morgen vooral in het noorden zon, in het zuiden meer bewolking en af en toe regen. Dit was het NOS Journaal. Dadelijk hebben we hier via mijn Noorderwien live en optredens van Mirjam, een zangeres die al even aan het soundchecken weer. Ken Wolwers, dat is ik een band die daar hier optreden stil. En Mark Endhoven. En dat is het een charmezanger, Mark Endhoven? Hij knikt van ja. Dadelijk in Noorderwien live. Als mama komt te overlijden, hoe weet ik dan wat ik allemaal moet regelen? En of ik het wel goed doe? Een Jarden-uitvaartverzorger denkt met u mee en doet suggesties die u helpen de juiste keuzes te maken. Voor een mooi en persoonlijk afscheid van uw naaste. Ook bij u in de buurt staat een van onze 100 Jarden-uitvaartverzorgers voor u klaar. Kijk op jarden.nl/zorg. Is jouw cappuccino wel zuivere koffie? Weet wat je koopt en stop uitbuiting. Met Fairtrade-producten geef je boeren in ontwikkelingslanden kans op een beter inkomen. Profiteer tijdens de Fairtrade Week van aanbiedingen waar iedereen blij van wordt. De boodschap van Dirk? Ook Kassa bewijst dat Dirk de allergoedkoopste supermarkt is. Nu, Mars, Snickers, Twix of Bounty, pak van 4 of 5 stuks 1,49. Dus snel naar Dirk. Koop nu extra voordelig Fairtrade koffie van Join the Cup, Café Intention en Community Coffee van Fairtrade Original bij Albert Heijn. Zaterdag is continu schakelen. Ben je net op tijd om je dochter van turnen te halen? Gaat ze met een teamgenootje mee? Kom meiden! En sta je voor dag en dauw bij FC Vreselijk diep in de polder? Is alles afgelast? Gelukkig schakelen sommige dingen wel moeiteloos, zoals onze DSG-automaat. En die is nu tijdelijk gratis op alle Skoda Superb modellen. Je rijdt al een ruime Superb met DSG-automaat vanaf €240 netto bijtelling per maand. En wie nu bestelt, kan direct wegrijden. Kijk op skoda.nl. Skoda. Simply clever. Deze week bij Plus een kilo Fairtrade bananen voor maar €1. Schrijf je nu gratis in op 50plusmatch.nl. 50plusmatch brengt jou weer samen. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Nee, nog altijd geen Willem de Vries. Hij is nog altijd ziek. Hij heeft Griet Betterskip van deze kant oude Willem. Dus je mag het met mij van. Maar volle belangrijk natuurlijk is de keurenartiesten die ik de komende uren hier in Noorderwien live hebben. Laten we beginnen met een zangeres waarvan ik de naam... Sorry, verkeerd neemde. Mireia, live in Noorderwien. When the full moon comes to soothe the dark of the torrid sky, all the gypsy boys they gather round to play guitar.
the passion started winning. I can stop my body turning, feel a burning and a yearning in my soul. As the wine begins to flow, inhibitions slowly go, and John Pedro eyes me with a knowing smile. How can he resist my lips? How can he refuse my kiss? Cross the water to the desert through the wild gypsy far. Now I lead him through the rosy haze of the sangria. But this handsome boy won't have his way tonight. With each time I try to tell him no, he gets angrier. But a lady doesn't give up then the fight. Now the music's softly playing and I'm swaying and I'm praying, 'cause my head has started spinning and the passion started winning. I can stop my body turning, feel a burning and a yearning in my soul. As the wine begins to flow, inhibitions slowly go, and young Pedro eyes me with a knowing smile. How can he resist my lips? How can he refuse my kiss? Cross the water to the desert through the wild gypsy far. As the wine begins to flow, inhibitions slowly go, and young Pedro eyes me with a knowing smile. How can he resist my lips? How can he refuse my kiss? Cross the water to the desert through the wild gypsy far. Cross the water through the wild gypsy far. Mireia. Die naam was ik net weer verkeerd zezen. Van harte welkom, lekker gezongen. Ja, zeker. Ja, Moeilijk nummer of niet? ja het is best wel een lastig. Helemaal buiten adem. Ja, het is een eigen nummer. En ik heb het nummer niet zelf geschreven. Ik heb het van Bruce Smith. Dat is een Engelse tekstschrijver. En ja, ik experimenteer graag met nieuwe stijlen. Want normaal zing ik heel veel crossover en klassiek. En ja, dit soort stijlen vind ik ook gewoon heel leuk om te zingen. Dus ja. Is het dan, want je bent klassiek geschoold, is het dan niet zo heel erg moeilijk, zo'n nummer als dit? Ja, dat valt eigenlijk wel mee. Ja, het is natuurlijk een andere techniek. Met klassiek heb je veel meer ademsteun nodig en zo. Dus ja. Het is een eitje voor jou. Ja. Ja. Je bent niet voor het eerst in Noorderwind Live. Wat heb je de vorige keer gedaan? Vorige keer heb ik Hurt en Nessun Dorma gezongen. Ook twee verschillende stijlen. En de vorige uitzending heeft me eigenlijk heel veel gebracht. Want ik ben toen gescout door Margie van der Leij. Dat is de moeder van Tim Douwsma. En daardoor ben ik in theaterproductie Amelia gekomen. Dat is een acrobatische theatershow met zang en dans, heel veel muziek. En aankomend weekend is de derde show en de kaartjes zijn nog steeds verkrijgbaar. Ja, in de Scans op Griek. Ja, de Scans. Zeg ik even, ja, de Scans, ja, dat mag ook. Een beetje Cirque du Soleil-achtig, hè, begrijp ik. Ja, klopt. Het is eigenlijk een mini Cirque du Soleil show. Hoe is het om daarin mee te doen? Geweldig, ja. Het is echt heel mooi om te zien, want ik had ook nog nooit acrobatiek van dichtbij zo
meegemaakt, zeg maar. Dus dat is heel indrukwekkend als je dan al die mensen zo al salto's ziet maken en zo. Moet je het zelf ook doen? Nee, gelukkig niet. Niet in de trapeze te hangen. Ik hoef alleen maar te zingen en te acteren. Alsof dat niet genoeg is. Want je zegt nu acteren, maar je moet dus ook acteren. Bij dit liedje deed je dat ook al een beetje. De mensen die het op televisie volgen, die hebben dat kunnen zien. Ja. Ja, het is vooral acteren in het nummer, want je moet het nummer natuurlijk overbrengen aan de mensen. Dat is heel belangrijk. Dus je gezicht en je handen, dat is eigenlijk waar je mee werkt dan. Ja. Ja. Is dat eigenlijk ook een soort voorbode voor een musical carrière voor jou? Ik zou het heel erg leuk vinden om een keer in een musical te spelen. Ik zing ook heel veel musical nummers, dus ja. En de grote productie meedraaien, want die producties die zijn gigantisch soms. Draaien soms jaren en jaren. Lijkt je dat leuk? Ja, het lijkt me wel leuk om een keer te doen, ja. Want je wilt van veel markten thuis zijn. Pop, klassiek en ook musical. Ja. Je bent nog jong. Ja. Hoe oud ben je? Ik ben 18. In juni word ik 19. Alle tijd nog om te kiezen welke kant je op wil. En misschien al die kanten wel. Hey, het tweede liedje wat je gaat zingen, wat is dat? Het tweede nummer, dat is een cover, maar wel het heet Lovers. En dat heb ik eigenlijk van House of Flying Daggers, dat is een film. En dat nummer vond ik zo mooi dat we er een eigen arrangement van hebben gemaakt. We zijn erg benieuwd. Mireia, live in Noorderwien. There was a field in my old town where we always played hand in hand. The wind was gently touching the grass. We were so young, so fearless. Time has passed, so much has changed, but the field remains in my heart. Where are you? I need to tell you, I still love you. So reach out for you. You fly around me like a butterfly. Ja, en dan jij toch de klassieke scholing. Ja, ik kom toch nog even bij, Mireia. Want dan hoor je dit en dan denk je van ja, wat een orkaan komt er uit deze dame van 18. Dankjewel. Ja. Is het moeilijk om dit te zingen? Want dit vraagt nogal wat kracht, lijkt me. Ja, dit is wel heel erg dicht bij mezelf, zeg maar. Dit voel ik echt en dit is echt mijn muziekstijl. Dus dat maakt het dan toch makkelijk in die zin. Zet er een paar gierende gitaren onder en je bent hartstikke hip in dat genre ook nog eens een keer. Ja, ik zing ook wel dingen van Within Temptation en zo. Dus ja, Ik moest eraan denken. Dat hoor ik vaker. Ja. Nog een lood aan jouw muzikale stam, zeg maar, die je nog zou kunnen navolgen. Ja. Hey, ik wens je veel succes. Aanstaande zondag dus in de Scores in Gordijk. Je voorstelling waarbij je niet in de trapeze hoeft te hangen, maar wel gaat zingen. Ja. Dankjewel voor je komst naar Noorderwien live. Wat zei je? Ja, dat is leuk. Aaron Snijn, Wien, Willem en ik natuurlijk op dat wat klommerige podium in de Arendstuin in Ljouwert. Het Bevrijdingsfestival Waardhoden. We hebben daar het Noorderwien podium. En daar is Willem ik ziek, weer nevens mij. Ik weet het net helemaal zeker, ik ben geen dokter gelukkig. Nou, daar hebben we een hele mooie vlog maken. Ja, de vlog.
stone, and I fell heavy into your arms. These days of dust, which you have known, would blow away with this new song. Let's sing it if you know it now. I kneel down, wait for now. I kneel down, oh my I will wait for you. Come on, everybody, sing it. Here we go. I will wait for you. Yeah! So break my step and be led. Will you again? I won't forget. I know I'm busy and it will let. No, it's alright. Shake the excess. Like a stone, and I fell heavy into your arms. On these days of dust, which we have known, will blow away with this new sun. Last chance to sing. Down, wait for now. I kneel down, don't mind cry. Okay, everybody, jump! I will wait for you. Come on, everybody, I see those hands in the air. I will wait for you. You're gonna sing it on your own. You ready? 2, 3, set. Can't hear you. All together. Come on. I will wait for you. Oh, yeah. Go. I will wait for you. I will wait for you. That's it from the Kilkennys. Good night. Dat wie hem dan? De vlog van Regina van Arone Snijn. Is je tevreden? Dus hier is de motion Regina of net? Ja, ik helemaal sjoen, maar Willem hier jij al een oorfragmentje. Dit even te gek, want ik zei ik wil wel heel graag die Ierse band eronder. De Kilkennys, hè? Een oormuziekje eronder. Ja. Ik zei, nou, dus dan had het die in. Dus die gedankt, Willem. Ja. En
Ja, ik vind het hartstikke gaaf om momenten te pakken dat mensen het zelf eigenlijk net terug gaan en dat een hele mooie kant zien. Je ziet een paar hele mooie shots zien. Nou, en ik vond dat eerste filmpje wat Willem op Facebook zet had, hè, van de Heid en de dochter, de Heid op het podium te zongen en de dochter achter. Die in het publiek mooi zong. Wuddelijk. Ja, nou, daar wie ik wel gruts komen. Dat wie een van de mooie shots dat die ik... de mooiste show. Regina's Vlog, dames en heren. Van het Bevrijdingsfestival, het Noorderwienpodium, Oude Snijn, hier in de Arenstuin in Ljout. Ik neemde een charmezanger. Ziet dat wordt überhaupt eigenlijk nog? Mark Enthoven. Ga je gang. Stil totaal verlaten lijkt mijn stad, verslagen door de nacht, we wachten op een nieuwe dag. Niemand kent haar stilte, 's morgens vroeg, geen mens, geen tram, geen kroeg, maar de morgen is van haar. Mijn oude stad is mooi maar toch voldaan. Ze is mooi en vecht voor haar bestaan. 'S morgens als de zon over haar schijnt, geeft ze mij al haar geheimen. En als zal ik ooit verdwijnen, ik geniet van haar, ze zit altijd in mij. In mij. De tijd is niet zo goed voor haar geweest, gesloten, gebouwd, gefeest, en dat valt haar soms wel zwaar. Maar ze tovert weer een lach op mijn gezicht, ze is als een gedicht, met al haar pracht en pracht. Mijn oude stad is moe maar toch voldaan. Ze is mooi en vecht voor haar bestaan. 'S morgens als de zon over haar schijnt, geeft ze mij al haar geheimen. En dan zal ik ooit verdwijnen, ik geniet van haar, ze zit altijd in mij. In mij. Mijn oude stad is moe maar toch voldaan. Ze is mooi en vecht voor haar bestaan. 'S morgens als de zon over haar schijnt, geeft ze mij al haar geheimen. En als zal ik ooit verdwijnen, ik geniet van haar, ze zit altijd in mij. In mij. Oh, in mij. Dank u wel. Het is vast en eenzaam in mijn schaduw, met nooit eens wat zon op je gezicht. Jij doet altijd een stapje terug, want zo ben je. Jij in het donker, ik in het licht. Dus ik krijg altijd de volle aandacht.
En jij hebt de zorg en alle pijn. Je mooie gezicht bleef anoniem. Mijn waarheid in al die schone schijn. Maar weet je dan niet dat jij me kracht geeft? Mijn zon in mijn hemelsblauwe lucht. En jij bent degene die alle macht heeft. Want jij bent de vleugels van mijn vlucht. Waarschijnlijk heeft niemand in de gaten hoe jij met me meereist in mijn hart. Hoeveel ik werkelijk van je hou. Ik wil niet meer leven zonder jou. Maar weet je dan niet dat jij mijn kracht geeft? Mijn zon in mijn hemelsblauwe lucht. En jij bent degene die alle macht heeft. Want jij bent de vleugels van mijn vlucht. Maar weet je dan niet dat jij mijn kracht geeft? Mijn zon in mijn helder blauwe lucht. En jij bent degene die alle macht heeft. Want jij bent de vleugels van mijn vlucht. Van mijn vlucht. Ja, Mark Enthoven. We gaan straks even dat diepte-interview doen. Dit is Noorderwien Live, weer een Sinije single. Dadelijk nog volle meer muziek in dit programma. Hazes Naai, het Snijs en de Watskippen van Jelve Trijen. De badkamerspecialist van ontwerp tot realisatie. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Ruimte. Winst. Dat biedt de Jaguar F-Pace Premium Edition. Ruimte voor werk, vrije tijd of een actieve lifestyle. Prachtig afgewerkt. En extra uitrusting, inclusief glazen panoramadak en Meridian audiosysteem. Met de winst van een scherpe prijs. Vanaf €69.990. Financial lease vanaf €479 per maand. Meer informatie op jaguar.nl of bij de dealer. Jaguar, the art of performance. Is jouw cappuccino wel zuivere koffie? Weet wat je koopt en stop uitbuiting. Met Fairtrade-producten geef je boeren in ontwikkelingslanden kans op een beter inkomen. Profiteer tijdens de Fairtrade Week van aanbiedingen waar iedereen blij van wordt. Natuurhuisje.nl. Nu bij Deen 500 gram Deen Fairtrade espresso bonen voor maar €4,50. Een goede occasion kopen met 2 vingers in je neus. Dat is via bovag.nl. De betrouwbare occasion site van Bovag. Via bovag.nl. Zeker weten. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Dadelijk weer via mij Noorderwien Live. Nou eerst het Frieske Nijs, maar Tiete Seijers. Het is uitsletten dat er maar scherp sketten is bij het shitincident bij I-stadion Tialf op het Jereveen. Dat zakenman Bert Jonker verwoenen bij Rekke 2 Dat zei een zaakkundige jood bij de rechtszaak in de man die het terjochten zit voor die shitterij. Hem wordt poging tot moord of deerslag te lestenlijn. Nevens de zaakkundige hier de auto van Jonker meer skeer hamat dat er maar scherp sketten wie. Jonker ziet in die auto en dan zou er een kogel voenwest ha en een huls. En dat is net zo. Het enigst mogelijke scenario is dat er een wrakseling west had, maar dat ontkennen bij de malje. Een oorzaakkundige zei dat een gaspistool het letsel wol veroorzaak je kennen hier.
Het oude stadhuis van Bossert wordt definitief ombouwd naar historisch centrum. Een meerderheid van de gemeente van Zuidwest-Friesland is daar akkoord mee gaan. Gwariëtsleden hebben wel haar vraagtekens bij de haast 3 miljoen euro die het project kosten mat. In het monumentale gebouw maakt het historisch centrum Westergo, de bibliotheek, musea en de archieven van de gemeente Zuidwest-Friesland komen. Jonken de oerheden betaal je ook fjouwer Bosserte Stiftingen mooi en ook de Rabobank. 3 spelers van Sportclub Heerenveen die zitten in de varierige selectie van Jong Oranje voor de oefenwedstrijd in Jong Mexico. Het gaat om Kik Piri, Sherelle Floranus en Mitchell van Bergen. De wedstrijd tussen Jong Oranje en Jong Mexico is vreed 31 mei in Doetinchem. Bondscoach Erwin van der Looy maakt het zijn definitieve selectie de vreed daarvoor bekend. Doe eens lief, dat is een kreet om aandacht te vregen van pesterij op onder oren internet. Maar 2 Heerenveen supporters die brengen de actie nou naar het Abel Enstra stadion. Snijden in de thuiswedstrijd in NAC Breda was het duizenden posters met de tekst Doe eens lief u delen. En alle supporters moeten die posters dan omheen houden. Initiatiefnemer Oets Willem Miedema vertelt waarom de actie in zijn eigen nedig is. We hebben genoeg van de negatieve aandacht van en rondom de club. Er zijn volle bestuurlijke mutaties geweest. Sportief gaat het net al te best. En de taskkorgers aantallen die rennen wat weerom. Kortom, heel veel negatieve aandacht. En we denken dat de club heel veel positiefs had. En dat willen we nou een keer op een positieve en ludieke manier benadrukken. Dan het waar. Belofte is broen, maar het is wel droeg en de zinnen kan er wel bij komen. Er zit een matige oond vrij krachtig en wat westenwind en het is 12 of 13 graden. Morgen is het droeg, maar geregeld zinnen, maar het is wel fris, 11 graden en nachts zit er mogelijk frost onder groen. Allround monteurs en engineers met Inventor-ervaring? Kom naar onze open dag voor sollicitanten. Zaterdag 11 mei tussen 10 en 2 op onze vestigingen Kram in Bellicum en Hydromar in Leeuwarden. We zijn wereldwijd toeleveranciers van hydraulische producten in de superjachtbouw en hebben diverse uitdagende vacatures. Kijk voor meer informatie op kram.nl of hydromar.nl. Tot aanstaande zaterdag. Snijn in Bureau de Vries. Door mij is een vinding gedaan welke een grote ommekeer op motorisch gebied zal veroorzaken. De mysterieuze motor van Johannes Wardenier. Zoals de motor thans geconstrueerd is, zal zij 3 maanden onafgebroken nacht en dag kunnen lopen, zonder dat bijvulling behoeft plaats te hebben. Wardenier, genie of fantast? Snijn al voeren in Bureau de Vries. Waar je ook op vakantie bent deze zomer. Kijk live of de Leeuwinnen wereldkampioen worden. Met Kanaal Digitaal op vakantie kijk je bijna overal in Europa live Nederlandse televisie. Dus geen gedoe met wankele wifi. Ga naar kanaaldigitaal.nl of een verkooppunt en kijk nu tijdelijk de eerste maand gratis. Kanaal Digitaal. Ontdek iets bijzonders. Mij en oor ben wij Grutskopjes Grijdenvogels. Bisto boer als leeuwenwerker? Denk dan mij het meer om de nesten. Meer rom om nesten hinnen en meer van binnen naar boeten. Zo hadden piekjes kans om harm te verskoeljen. Een nijswarger van de Vogelwacht kan die helpen. Zoek op grutskopjesgrijdevogels.nl voor meer informatie. We zijn weer om bij Noordwien Live, daar wordt je wakker repeteerd. Ken Wolveres. Dat is dat trio wat we dadelijk hier jaren zullen. Maar sakrek hebben we de zoetgevoiste klanken van Mark Enthoven. Echte Amsterdamse klanken, hè? Dan is het lullig met zo'n achternaam dat je een beetje op Eindhoven lijkt. Ja, het lijkt er wel op, maar die zegt niet zo. Het komt echt uit Amsterdam. Ja. Geboren en getogen? Geboren en getogen. Ja. Ja. En dus ook een beetje in dat repertoire, muzikaal gezien? Ja, eigenlijk wel. Ik kom uit een buurt, randje Jordaan, waar de grote stemmen van Nederland, Willy Alberti, Johnny Jordaan, uit die omgeving kom ik ook. Ja? Ja. Word je beïnvloed door dat soort artiesten? Nee, absoluut. Het zit er ook een klein beetje in, denk ik. De crossover tussen klassiek en pop. Het komt toch ook een beetje, ik weet niet of het expliciet uit die buurt komt, maar wel heel veel van die artiesten hebben dat toch allemaal wel gemeen. Beetje Italiaans ook, hè? Een beetje, ja, absoluut. Ja, operette, hè? Operette. Willy Alberti stond erom bekend natuurlijk. Dus, ja. Doe je dat zelf ook? Ja, ik zing eigenlijk al mijn hele carrière zowel pop als klassiek. Dus ook de mooiere stukken van Andrea Bocelli of Luciano Pavarotti of dat soort dingen. Dat doe ik eigenlijk al heel lang. Je hebt die frasering, je hebt die trillingen in je stem eigenlijk een beetje met de paplepel ingegoten gekregen. Ja, absoluut. Mijn vader die zong vroeger al voor zijn biertje in de kroeg en dan zong je opera's.
En als ik thuis kwam, dan stond Mario Lanz op. Hè, een van onze grotere operazangers die we ooit hebben gehad in de wereld. En dat zit toch een beetje in het bloed ook. Ja. We hoorden net je nieuwe single. En ik meende toch maar MacArthur Park daarin te herkennen. Nou, dat heb je goed herkend. Ja, absoluut. Ja, een nieuwe bewerking op dit liedje. Het liedje stond heel erg aan. Het is een vreemde tekst in het Engels trouwens. Dus gaat helemaal nergens over. Het gaat nergens over. Dus ik dacht van, dat kunnen wij in het Nederlands op een andere manier doen. Beter ook? Ja, beter denk ik niet, want het is een wereldhit. Dus als je het in Nederland net zo goed doet als dat hij het in de wereld gedaan heeft, ben ik al een stukje verder. Het is geschreven door Bram Koning, op arrangementen van Hans Russen. En ik ben er heel erg blij mee eigenlijk. Ja, en hoor je in tegenstelling tot bij het origineel accordeons en prachtige mondharmonica-partijen voorbij komen. Nou, dat is goed dat je dat zegt. Dat is door accordeon-virtuoos André Vrolijk. Hè, Niks uit een doosje of uit een synthesizer? Nee, eigenlijk heel weinig. En dat is het leuke van deze tijd. Want je kunt veel meer thuis doen tegenwoordig. Mensen hebben allemaal huisstudio's. En ze spelen alles heel veel live in. Dus de accordeon en de pianopartij, gitaarpartij is allemaal live. Allemaal echt? Allemaal echt. Ja. Daar houden we van. Nou, absoluut. Ja, dat is denk ik hoe muziek bedacht is. Ja. Het is wat duurder, maar dan heb je ook wat. Dan heb je ook wat. Nou, maar het is tegenwoordig betaalbaar. En dat is het leuke ervan. Dat je ook mooie producties voor wat minder... Kijk, als je vroeger naar een studio ging, was je al €1000 of gulden per dag kwijt. Ja. En tegenwoordig ga je naar zo'n home studio en heb je voor €1000 de hele productie. Dus dat is wel leuk. Ja, en het is mooi, want het leert muzikanten weer gewoon muziek maken en een instrument beheersen. Ja, en ik denk dat wil ik zeker aanmoedigen. Dat mensen ook gewoon hun eigen dingen blijven doen. Want dat is juist zo leuk. Hè? Dat, net even dat eigen smaakje, je eigen signatuur noem ik dat altijd maar. Dat is denk ik wat een liedje ook leuk maakt. Ja, dat spreekt aan. Mark Endhoven, binnenkort nog in Friesland te bewonderen, live op een podium in een gezellige kroeg of iets dergelijks? Nou, eigenlijk jammer genoeg niet, maar ik hou me aanbevolen. Ja. Dus als er iets leuks is, markendhoven.nl, dus ga even naar de website. En ik hou me aanbevolen. Ik vind het leuk om allerlei verschillende dingen te doen. En goed. Ja, voor een gezellig avondje, Mark is je man. Ik ben de man. Ja, Mark Endhoven, dankjewel. Dank je. Goed, mensen, dan marchen we eens op voor het optreden van... dat doen we dadelijk wel even. Die was groentjes, want ik vind dat toch wel heel bijzonder. Dit is, ik vreeg een hartelijk applaus hier, live in Noorderwien, Campbell Harris. She wrote me today that she won't come back to stay, that she only comes to pay all her clothes. She wrote me not to cry, that love for me has died, but she found somebody else, I suppose. Oh, baby blue, baby blue, do you know that I'm still in love with you? Now I know that you won't be here no more. How I need you, how I want you, baby blue. Oh, I must forget all the good times we had, but I know that I can't forget you. You're still on my mind, and I know I can find such a girl as my sweet baby blue. Oh, baby blue, baby blue, do you know that I'm still in love with you? Now I know that you won't be here no more. How I need you, how I want you, baby blue.
you won't be here no more. How I need you, how I want you, baby blue. Oh, baby blue, baby blue. Do you know that I'm still in love with you? Now I know that you won't be here no more. How I need you, how I want you, baby blue. How I need you, how I want you, baby blue. Jazeker, Kenwell Werris. Dat klonk al lekker, hè? Baby Blue? Ja, Baby Blue, ja. Dickie Riemersma. Ik ben Dickie Riemersma. Stel de oren een keer. Wat? Geen Baby Blue. No? Ik ben Dickie Riemersma. Hey, stel de oren twee keer nou iets voor. Dit is Reni van der Mol. En dat is Afke Galema. En Afke Galema, dat hebben ze al een jaar, hè? Ja, no? Ja. Hey, op deze leeftijd kan je gewoon achter de geranium zitten, hè? Dat doe je net. Ja, maar ik ga nog niet in ramen in de vensterbank staan, dus ik ga er ook niet achter zetten. Nee, het is hartstikke leuk om te doen, dit dan ook. Prachtig mooi. Ja, het is echt puur voor de lol, dit, hè? We doen het eigenlijk hoofdzakelijk voor de lol. We zijn alle drie lid van twee verschillende koren. En zodoende dat een beetje ontstaan. We deden meestal de derde helft even na het koor. Dat is altijd het leukste, de derde helft dan. Ja. En toen zeiden we op een gegeven moment, we kunnen met z'n drieën ook wel eens even wat doen. Of het paard even op. Nou, dus hebben we een repertoire van vanaf 50 tot op heden. Van allerhande soorten liedjes wat. En zolang we maar lol hebben, dan de meeste lol hebben, vinden wij het prachtig. Maar je kon je muzikale aai dus net echt in die twee koren kwijt. Jawel, zeker wel. Maar ja, dit is toch weer even anders. Niet nog meer aaien. Nog meer aaien, hoor. Ja. Nou, dan moeten we toch maar even over die bluesjes hebben, hè? Want ik vind het... Half versleten, hè? Oh, deze half... Maar je stiert Kenwell Werris, daar bent dus maar treien van deze begroentjes. Ja, eigenlijk wel, ja. Maar dan is nog een paar bij, want ik moet nijen hen, hoor. Ja, precies. Moet de sponsor even aanspreken. Ja. Maar dit is bedrijfsleding. Ja, eigenlijk wel. No? Dus, we hebben een uniform, laten we het zo zeggen. Hey, even hoe je repertoire, hoe kies je hem dat? Ja, gewoon. We horen wat. We komen met een liedje. Hey, we horen dat op een radio. Kunnen we ook wat doen. Of we proberen dat eens even. Dus van allerhande dingetjes doen we wat. Wat country, wat rock, wat Iers, wat dit, van alles en al wat. Wat voor dingen? Johnny Cash, de Cats. Ja? Ik ken eigenlijk altijd maar mijn CB en dan ken alles eigenlijk. Nou, dat is nou heel toevallig, ja. Nou is het juist, inderdaad. Ja. En dan was het wat spelen kennen natuurlijk. Want hij heeft een hele chique Roland, ik maak je reclame maar, elektrische accordeon hierbij. Ik heb deze nou bijna 2 jaar. Ik heb altijd een Galanti. Ik dacht altijd, nou, ik heb een perfect accordeon. Totdat ik in een zaak kwam. Hij zei, we spelen stop. Ik zei, Galanti. Oh, dan wordt het hier als dus wat oorskepest. Dus toen heb ik deze gekocht en daar ben ik ontzettend blij mee. Moest een patiënt bij nemen komen? Ja, uiteraard. Maar het speelt geweldig. En daar mag je nog heel vaak voor optreden om dit ding Betelli te kennen. Ik hier nog wat in orde sokken. Oké. Ja. Doe mij ik aan sok. Hey, Dickie, wat zie je nou spelen? We doen nou even een nummer, dat is Seven Spanish Angels. Van Troy Seals. Het is een oud nummer van 1984 of zoiets in die buurt. En dit is een beetje een country zanger en dan ook een beetje een singer-songwriter, zeg maar. En het nummer is eigenlijk heb me geïnspireerd doordat Willie Nelson, een favoriete zanger van mij, en Ray Charles, die zongen dit. Liekst ik wel een beetje Willie Nelson, hè? Dat is wel eens vaker, jij zeker? Dat is... dat is de enigste dan. Een beetje hoog voorhoofd. En ze doen dat nummer, vond ik mooi. Ik heb dames horen laten. Nou, die vonden het ook prachtig. Ze nemen dat erin. Het is een beetje een rustig nummer. We doen van alles wat. Een beetje rustig, een beetje wilder en zo wat. Maar de dames met wel akkoord in. Ja, tuurlijk. Ik bedoel, ik kan niet alleen de beslissen, hoor. Hij is ruzie in de tourbus. Ja, ik ben in de minderheid. Dus, Nou jongens, zet hem op jongens. Kenwell Werris hier in Noorderwien live. He looks down into her brown eyes, said, say a prayer for me. Then she threw her arms around him, whispered, God will keep us free. They could hear the riders coming. He said, this is my last fight. If they take me back to Texas, they won't take me back alive. There were 7 Spanish angels at the altar of the sun. They were praying for the lovers in the valley of the gun.
When the battle stopped and the smoke lit, there was thunder from the throne. And 7 Spanish angels took another angel home. She reached down and picked the gun up that lay smoking in his hand. She said, Father, please forgive me, I can't make it without my man. And she knew the gun was empty, and she knew she could not win. But her final prayer was answered when the rifles fired again. There were 7 Spanish angels at the altar of the sun. They were praying for the lovers in the valley of the gun. When the battle stopped and the smoke lit, there was thunder from the throne. And 7 Spanish angels took another angel home. There were 7 Spanish angels at the altar of the sun. They were praying for the lovers in the valley of the gun. When the battle stopped and the smoke lit, there was thunder from the throne. And 7 Spanish angels took another angel home. There were 7 Spanish angels at the altar of the sun. They were praying for the lovers in the valley of the gun. When the battle stopped and the smoke lit, there was thunder from the throne. And 7 Spanish angels took another angel home. And 7 Spanish angels took another angel home. Nog één. Even wachten op Afke. Clear, Afke? En toen ik thuis kwam, was je deur voor mij op slot. En je deed of je niets had gehoord. Maar nu zeg je me lief, het slot was kapot. En zeg je kom binnen, loop door. Maar ik ben weer bang dat ik stoor. Ja, je loog tegen mij, alsof ik een kind was. Geloof dat je dacht dat ik helemaal blind was. Schat, denk je dat je me aan kan? Zeg schat, je bent heel wat van plan dan. Toen ik thuis kwam, was er geen brood meer in de kast. En je zei, ik kan niks voor je doen. Maar dan heb je nu zelfs je ringen verpatst. En kom mij dan vragen om poen. Je bent zeker vergeten van toen. Ja, je loog tegen mij, alsof ik een kind was. Geloof dat je dacht dat ik helemaal blind was. Schat, denk je dat je me aan kan? Zeg schat, je bent heel wat van plan dan. Oh, je bent nu jezelf niet, heb last van verdriet. En je zegt dat je nog steeds van me houdt. Je zegt, je bent toch nog mijn vrouw. Maar je liet me mooi staan in de kou. Toen ik thuis kwam, was er geen plaats meer in je bed. En je zei, dan slap jij hier op de bank.
Maar nu heb je je vriend uit je kamer gezet en mix je mijn lievelingsdrank. En ik denk dat ik dit keer bedank. Ja, bekijk het maar. Want je loopt tegen mij alsof ik een kind was. Geloof dat je dacht dat ik helemaal blind was. En schat, denk je dat je me aan kan? Zeg schat, je bent heel wat van plan dan. Ja, je loopt tegen mij alsof ik een kind was. Geloof dat je dacht dat ik helemaal blind was. En schat, denk je dat je me aan kan? Zeg schat, je bent heel wat van plan dan. Van plan dan. Van plan dan. Wat ben je nou eigenlijk voor plan? Ja, vertel. Ja. Wat wil je nou eigenlijk? Campbell Werres hier. Er is ook nog een stukje Amsterdam via Snits hier in Noorderwind live. Hartstikke leuk. Bedankt dat je me hier bedankt voor het spelen. Frank Dos Santos zit nog altijd naast me. Frank, de vertelde me krijgt daar sto van Zimmer voor het eerst. We hebben romkjes naar het land dat je binnen bent, Brazilië. Ja. Er ben je natuurlijk actief, maar al je stichtingen, de Sterrenfabriek onder oren, dat is sterk opzetten? Ja, dat ga ik daar ook op zetten. Kijk, ik heb vanaf dat ik hier in Nederland kwam, toen ik klein was, heb ik al gezegd, later als ik 40 ben, dan ga ik terug naar Brazilië om straatkinderen te helpen. Nou, ik ben nu inmiddels 36, had ik al net gezegd. Ja. Dus het wordt nu tijd. Ik heb hier in Leeuwarden heb ik al een eigen stichting, Sterrenfabriek. En kinderen leren daar om popartiest te worden. Hè. Dus ze leren liedjes schrijven, zingen, dansen, noem maar op. Ze gaan ook optreden, videoclips maken. Nou, datzelfde wil ik ook op gaan zetten in Brazilië. Want er zit dus een idee achter, hè? Dat is dat terror, maar uitwaanbos. Ja, zeker. Want kijk, muziek is verbinding, het is genezing, het kan mensen gewoon redden. En kijk, je moet je voorstellen, die kinderen leven daar echt in een hel. Die leven daar in het duister. En ik weet gewoon zeker dat met dit concept, wat ik dus nu ook hier in Leeuwarden heb, dat ik ook gewoon kinderen daar van straat af kan halen. En dat is gewoon mijn droom, dat is mijn missie om dat te doen. Nou is natuurlijk Ljouwert net een vergelijkje maar de sloppenwijken van Brazilië. Hoe zit dat daar ompakken dan? Ja, kijk, ik ga eerst dus in juli voor een stichting werken. Dat is Help Mijn Leven. Dus als jullie daar wat van willen zien, moeten jullie even naar YouTube gaan en dan Help Mijn Leven even intoetsen. Help Mijn Leven? Help Mijn Leven. Hoe zeg je dat in het Fries? Help mij my Libyen, denk ik. Zoiets. Help mij my Libyen. Ja, vind ik goed. Nou, tieren dank. Nou, en daar ga ik eerst voor werken. En uiteindelijk gaan hun mij ook helpen om mijn stichting daarop te zetten. Kijk, in Brazilië is het gewoon heel moeilijk om iets op te zetten. Want je wordt heel erg tegengewerkt. Zeker onder het huidige politieke klimaat met die nieuwe president. Ja. We zijn net blij van. Nee. Zoek liep het me net, nee. Maar het vergelijken stuk dreger, liep het me. Dreger? Moeilijker, ja. Ja, maar weet je, ik ben een enorm positief mens. En mensen vragen ook heel vaak aan mij van, maar het is dan nu heel gevaarlijk. Moet je daar wel heen? Ja, dat is de hele reden waarom ik daar ook heen ga. Ik ga er niet heen om op vakantie te gaan en lekker te dansen alleen, weet je wel. Ik ga erheen, juist omdat er zoveel ellende is en mensen hebben andere mensen nodig om weer wat licht daar te brengen. Ja, maar dan neemt het wel een risico, toch? Ja, zeker. Ja. Maar daar heb ik alles voor over. Dus. Alles voor het goede doel. Ja. Nog één ding. 8 juni, als jullie nou ook denken van we willen hem helpen, ondersteunen, doneren, dat mag ook. Jullie kunnen mij sowieso volgen op mijn Facebook, Amon Dos Santos. En 8 juni ga ik een Brazilian Benefit Party houden in Saleenschaaf. Dan kun je lekker dansen voor het goede doel. Leuk, toch? Leuk, man. Braziliaanse sfeer, daar geven we hin, ja. Nog één ding. Wally Wally. Wat? Wally Wally. Even een ondertiteling erbij? Nee, er is geen ondertiteling bij. Gewoon Wally Wally. 8 juni, in elk geval in Saleenschaaf, in Ljouwert. Het Braziliaans feest. Want de zelf ik muzikant. We zien hem krijgt de lustrin. Dat is nog wel even leuk, hè? Campbell Werres. En je loog tegen mij van drukwerk. Toen zei ze, ik mis de cajon. Ja. Dus we moeten hier standaard de cajon komen te staan. Weet je, dus dat wanneer ik hier ben en er heeft een band gewoon geen ritmisch iets, geen percussie, dan ga ik even lekker op de cajon. Dat kerst ook ik nog. Dat ken ik echt nog. Is er iets was toen net kerst? Schaatsen. Nee, dat ken ik wel. Dat ken ik net. Nee, maar er zijn genoeg dingen die ik niet ken. Maar ik speel nu momenteel wel zelf gitaar, djembe en piano. Volgende week trouwens treed ik hier op met een aantal kinderen van de Aquamarijn. Dus stay tuned. Ja. Yes. Die squallen niet €4.000 voor bij me ook garren. Ja, dat is nu wel mijn lievelingsschool natuurlijk. Ja, hè? Ja. Dus SBO Aquamarijn.
Laat dat gezegd zijn. Goed, we binnen haast Kamerijn van dit uur van Noorderwien Live. Dadelijk hebben we nog optredens. Onder oren, en daar verheug ik me toch wel een op. Een heel soort op. Danspaleis van Koten, met Casper van Koten. We krijgen nog wat informatie over Lieds, over dat Songfestival dat weer komende waai is. Maar we worden stay tuned, blijf erbij. Dit is Noorderwien Live op Omroep Friesland. Treed het waar. Het weer nog spannend, maar de feest is binnen. En nu is het tijd om de kantine op te zieken. Noffelijk, even nice zitten met die team. Glasje drinken erbij en wat lekkers om te eten. En net te vergeten de favoriete muziek van die en die team. En die is altijd in Snurny Friesland en Snurny Friesland. Bij Omroep Friesland in de Tredde Helte. Vreet je die favorieten nou op omroepfriesland.nl/treddehelte. Dus worstel deze, deze of deze? Het onvalsplan is zo simpel als wat. omroepfriesland.nl/treddehelte. Ik favoriet ze. Jongen, dat is al de 8e in deze partij. Hoe is het mogelijk? Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Freet, zie je maaien, vooral je haat kost het terug een lotje om 11 jaar in Stiens. Zorg ik op knkb.nl. Hey, bij Xenos vind je de allerleukste moederdag cadeaus. Zoals vrolijk gekleurd servies voor een verwend ontbijtje op bed. Borden, schaaltjes, koppen en moppen, nu 3 voor €5. Shop in een van de 150 winkels of online. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Hulp nodig bij sneller in slaap vallen? Ga naar Trekpleister en probeer melatomatine met melatonine nu met 50% korting. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook online. Lees voor het kopen de informatie op de verpakking. Van Tilburg past lange armen en korte benen. Een maatje meer of minder? Van Tilburg past jouw lijf. Van Tilburg past iedereen. Vermaak je in de grootste modewinkel van Nederland of op vantilburgonline.nl. Oké, achteruitrijcamera en navigatie heeft hij. Maar dan wit, hè? Of, grijs, zwart is ook mooi. Oh, ik weet het niet. Citroën bestaat 100 jaar, maar jij hebt geen 100 jaar om te beslissen. Ontdek de rijk uitgeruste Citroën Origins modellen met unieke personalisatiemogelijkheden. En profiteer nu van een jubileumvoordeel tot maar liefst €2500. Kijk op citroën.nl. Citroën. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Renate Kok met het NOS Journaal. In Burkina Faso heeft het Franse leger 4 buitenlanders bevrijd die daar werden vastgehouden. Het zijn 2 Franse toeristen en een Amerikaanse en Zuid-Koreaanse vrouw. Bij de bevrijdingsactie kwamen 2 Franse militairen om het leven. De Franse toeristen werden 1,5 week geleden ontvoerd in buurland Benin toen ze daar op safari waren. Hun gids werd vlak daarna vermoord gevonden. Het is niet duidelijk waar en wanneer de 2 vrouwen zijn ontvoerd. Ook is onduidelijk door wie de buitenlanders werden vastgehouden. De 4 bevrijde buitenlanders zijn ongedeerd. Cartoonist Ruben L. Oppenheimer wil dat de SP het campagnefilmpje met Hans Brusselmans vanmiddag nog offline haalt. Oppenheimer zegt dat de SP een tekening van hem heeft gebruikt zonder zijn toestemming te vragen. SP-partijvoorzitter Meijer kijkt naar de zaak, maar wil nog niet zeggen of hij aan de eis van Oppenheimer gaat voldoen. De zaak over de misstanden op een kazerne in Schaarsbergen is opgeschort. Er zou vandaag een eis komen tegen de 5 militairen die terecht staan. Maar de rechtbank besloot gisteren dat alle gepleegde feiten van voor maart 2013 verjaard zijn. Het Openbaar Ministerie gaat tegen het verjaringsbesluit in beroep. 2 militairen en 3 oud-militairen staan terecht voor mishandeling, bedreiging en vernedering van 3 vroegere collega's. De Duitse staalgigant ThyssenKrupp blaast de fusie met de Europese tak van Tata Steel af, meldt het bedrijf. En daarmee is de grootste staalfusie sinds 2006 van de baan. Bij de fusie zou ook Tata Steel in IJmuiden betrokken zijn. In juni meldde ThyssenKrupp nog dat de deal rond was. Het wachten was op het oordeel van de Europese mededingingsautoriteiten. Tata Steel meldt dat de bedrijven er geen vertrouwen meer in hebben dat de Europese Commissie de fusie zal goedkeuren. Het weer, de zon schijnt af en toe tussen de wolken. In het noorden krijgt de zon de meeste ruimte. In het zuiden kan een bui gaan vallen. Het wordt maximaal 14 graden. Dit was het NOS Journaal.
Dadelijk het laatste uren van het muzikale Dwarfsplein staat Noorderwien live. Altijd neemt wordt met optredens van Rootville en Casper van Koten met zijn danspaleis. Een beetje schilder? Schildert met karakter. De complete lijn kwaliteitsverf van Multimate en Hubo. Van strak witte muur tot decoratieve afwerkingen. Alles kan. Multimate of Hubo helpt. Spring op de fiets en ontdek de Gelderse streken. Lekker op de pedalen over kronkelende dijken en doorbloeiende boomgaarden in Rivierenland. Of de historische steden in de regio Arnhem en het Rijk van Nijmegen. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Van Tilburg past lange armen en korte benen. Een maatje meer of minder? Van Tilburg past jouw lijf. Van Tilburg past iedereen. Vermaak je in de grootste modewinkel van Nederland of op vantilburgonline.nl. Ontdek de macht en pracht van de Gelderse kastelen. Bewonder kunst, slaap in een torenkamer en verken de mooie landgoederen. Gelderland levert je mooie streken. Geldersestreken.nl. Ja hoor, Kruidvat heeft weer wat van de prijs afgesnoept. Alle Haribo Classics, bananas, Happy Cherries of Happy Peaches voor maar 99 cent per zak. Dat is een lekkere actie, toch? Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Nee, ik dit laatste uur van deze aflevering van Noorderwien live. Net maar Willem de Vries. Zit maar griep thuis, light me griep thuis. Maar goed, dat maakt het net zo vol uit, want wij de artiesten natuurlijk sowieso. En daar gaat het om in dit programma. Een hartelijk applaus voor de band die de komende 20 minuten ongeveer spelen zal. Misschien wat kwater, maar hoe dan ik. Hier is Rootville. Daddy doesn't pray anymore. Guess he's finished talking to the Lord. He used to fold his hands and bow his head down to the floor. Daddy doesn't pray anymore. I remember even when the times were bad, he thanked Jesus for everything he had. A good wife and 3 children and food upon our plates. Everything was right when he said grace. Daddy doesn't pray anymore. Guess he's finished talking to the Lord. He used to fold his hands and bow his head down to the floor. Daddy doesn't pray anymore. There was a time when we didn't get along, 'cause I thought I was right and he was wrong. Still when I lay down at night, I hear him get down on his knees and say, hey, a little prayer for me. Daddy doesn't pray anymore. Guess he's finished talking to the Lord. He used to fold his hands and bow his head down to the floor. Daddy doesn't pray anymore. Today we follow Daddy down to church.
Listen to the preacher reads God's word. We sing his favorite hymn, but Daddy didn't make a sound. This afternoon we'll lay him in the ground. Daddy doesn't pray anymore. Guess he's finally walking with the Lord. He used to fold his hands and bow his head down to the floor. Daddy doesn't pray anymore. Daddy doesn't pray anymore. Daddy doesn't pray anymore. Ja. Goh, wat dat spannend was. Als je voor het eerst in Noorwegen live speelt. Rootville Dierat. Hoe spannend is ook? Spannend genoeg, ja. Ja, dat het ervaren. Je moet natuurlijk heel betiet wezen van hem hoor. Ja, inderdaad. We winnen zelf al van alles. Hier is eraan het hoeft, maar ja, we kunnen beter op hier dan te laat. Ja, want ik ben toch wel wat zenuwen, hè? Ja, wel een beetje. Hey, stel even de band onus voor, want we ken je natuurlijk helemaal niet. Je bent een nije band. Ja, klopt. Wij spelen nu denk ik een jaartje samen, zo ongeveer. Ja. Nou ja. Waar zit er achter die? Pieter Kramer. Gitarist. Ja. Dat is mijn man, Auko Venema. Ja. En Sietse. Sietse wel. En nou zelf? Rebecca. Ja. Hey, Americana, dat is toch een beetje ongeveer de noemerwet deze muziek van Jim ondervalt? Ja, country, Americana, folk af en toe. Ja. Eigen werk? Binnen mij aan de gang. Safir vinden er net, maar dat binnen mij aan de gang. Dus als we ooit nog eens een keer weer omkomen mij uit zijn eigen werk leren, is dan graag. Dat leidt alleen maar om Willem. Ik ga alleen maar Willem maar roeren. Daar heb ik niks over te zeggen natuurlijk. Dat vreeg ik Willem mee. Ja. Ja. Maar eigen werk schreeuwen, dat is wel eigenlijk wat je hem op tafel. Ja, dat is natuurlijk het mooiste. Ik bedoel, het zit er tekst bij. Er zijn heel veel nummers, waar die wel in fine maar als het in de teksten en de muziek zelf schroest, persoonlijk als dat wordt, nee, dus eigenlijk is dat het mooiste vanzelf. Ja. Waarom kies je hem voor Americana? Ja, dat is toch een beetje country, roots, Americana. Dat hak van Heide, maar ik kreeg ik een beetje John Denver en Elvis en Johnny Cash. En dat ben toch wel voorbeelden, ja. Dat zie je. Ik ben jij in de platencollectie, Rebecca? Ja, absoluut. Ja, mijn vader die is groot fan van Elvis. En eigenlijk altijd een beetje die genres muziek thuis te horen gekregen. Er ben ik jongeren die verzetten hard in haar ouders en de muzikale smaak van haar ouders. En die zeiden van die oude rommel mag ik niks hebben. Nou ja, dat kan, maar dat was bij mij niet het geval. Bij die man, ik net. Nee. Hey, maar het is natuurlijk wel, het is lastig om origineel te wezen in dit genre. Folk, country, western, Americana. En zeker als eigen materiaalschool wordt, dat wordt nog een tour. Ja, klopt. Ik heb zelf al aardig wat nummers geschreven, maar dat is meer singer-songwriter. Dus we moeten even kijken hoe we dat gaan toepassen in ons als band. Ja. En, dus even meer op Rootville tasspits te worden. Ja. Maar noem eens genoeg. Dus. Ja, nou ja, er liggen er nog wel wat, ja. Hey, dan ben ik natuurlijk nog wel even heel benieuwd naar de plan. Eigen materiaal, zei je het al. Wat wil je nog meer? We zouden heel graag een drummer willen. Ja. Dus verhip, er is net een drummer. Dus als er drummers binnen in Friesland die zeggen van nee, ik wil wel graag zijn ik mij spelen, dan graag neem contact met je op. Dat kan via Rootville Music op Facebook. Of eventueel via Willem of via hier in Noorderwien. Als ze graag willen, dan dat zou fantastisch zijn. Want die missen we ergens, want die speel ik wel wat rock'n'roll plaat. En dan mist ergens toch wel een uptempo country, toch wel een beetje de drum. Dus ja, als er mensen binnen, dan gaarne. Ja, nou, maar dan mag de bassist, ziet ze, dan mag ook ik omsteen leren als er een drummer bij komt. Ja, jammer hè. Is het leren net? Nou, dat zei ik niet. Nou, drummers, als de drummers binnen, een mailtje bij Rootville of via Willem of op de Facebookpagina van deze band. Het waren nummer, wat Sim spelen? Nummer van Douwe Bob volgens mij, Damn Good Time. Ja. Was ik in het genre van Rootville. Dames en heren, live in Noorderwien, Rootville. Ja, er moet er even wat ombouwd worden. Er worden nieuwe gitaren pakt. Het is akoestisch. Nou, ze vinden er wat leer voor. Dit is Rootville.
Joe's got the story. I got the time. He makes me listen. I know the drill. I need to chill. Joe's always right. Sure, his hands been dirty. Knuckles broken by a dozen times. But as he hands me my whiskey, I see a friend. He's made amends. He's doing fine. And there is always something happening. And he is always in the mood. And I can always feel the fire. Some calling us rude. Up to no good. Damn good time. Whenever I'm going crazy, whenever I tend to lose my tiny mind, he'll turn to me and he'll look me in the eye. I know the drill. I need to chill. Joe's always right. And there is always something happening. And he's always in the mood. And I can always feel the fire. Some calling us rude. Up to no good. Damn good time. And there is always something happening. And he's always in the mood. And I can always feel the fire. Some calling us rude. Up to no good. Damn good time. Dank u wel. We got married in a fever, hotter than a pepper sprout. We've been talking about Jackson ever since the fire went out. I'm going to Jackson. I'm gonna mess around. Yeah, I'm going to Jackson. Look out, Jackson Town. We'll go on down to Jackson. Go ahead and wreck your hell. Go clear your head, you big talking man, and make a big fool of yourself. Yeah, go to Jackson. Go comb your hair. Honey, I'm a snowball, Jackson. See if I can. When I breeze into that city, people are gonna stoop and bow. All them women gonna make me teach them what they don't know how. I'm going to Jackson. You turn a loose in my coat. Yeah, I'm going to Jackson. Goodbye, that's all she wrote. But they laugh at you in Jackson, and I'll be dancing on my pony cat. They'll lead you around town like a scolded hound with your tail tucked, sweetie, your leg.
Jackson. You big talking man, and I'll be waiting here in Jackson behind my tape and fan. Well, now we got married in a fever, hotter than a pepper sprout. We've been talking about Jackson ever since the fire went out. I'm going to Jackson, and that's a fact. Yeah, we're going to Jackson, ain't never coming back. Dank u, dank u. Ja, Rootville. Hij hem nog meer repertoire? Zullen we dadelijk nog even, dan noem ik het waan? Praat ik even met Geert Dantema. Want dan maar wat ik eventjes heb, want we maar wat met Geert door hebben. Hoe Liert? Welkom in de studio. Ja, Liert komt er aan. Ja, dat komt er weer aan. Even, de finale van Liert is pas in november. Zontje november is de finale in Neushoorn. Ja. Maar daar vooruit gaat er weer van alles. Komende weken, of 18 maart, hebben wij een workshop. Onder leiding van Johan Keus. Oké. De gitarist. De gitarist. En er komen ook nog 2 dichters bij. Remco en Kuipers. Zijn broer. Ja. 2 broers. Ja. Die naam. Nou ja, dat goed. 2 dichters. Ja, 2 dichters. En dat is komende sneun. En er is nog plakken nog om van meesken, of sneun hoe de week is dat? De 18e. 18e. En we hebben nog plakken om meesken te rijden op het maatje van een lied, het dichten van een mooi lied en goede muziek erbij te maken. Het gaat dan om een tekst in het Fries of een Frieske streektaal, hè? Ja, in de Friese streektaal. Ja. Of het Fries, ja. Dan hebben we in september hebben we nog al die activiteiten en in oktober hebben we crossovers. Maar professionele artiesten en we hebben ook nog een heel soort gasten die erbij komen en die mijlkoor aan de gang gaan om mooie muziek te maken. Een soort kruisbestuiving tussen verschillende muziekstijlen. Ja, wij willen daarmee het niveau ook van de liedjes een impuls aan, zeg maar. Dat men nog mooier lieden op lied straks brengt. Ja, het niveau mat omheeg, hoeft toch net beslist omheeg? Nee. Het niveau is al heel heeg. Het is al heel heeg, maar we kunnen het nooit te kwaad doen. Het kan altijd beter. Ja. Dat is bij alle activiteiten die eigenlijk lieden maken dat echte lied. Ja. En dat is in november? Dat is in november. Zontje november vindt het plak in Neushoorn. En hoe is het met het internationale lied eigenlijk op dit start? Dat gaat geweldig. Gerard van der Veer is nieuwe voorzitter. En Charlene Kalsbeek, die ben op dit moment in Denemarken om de voorbereidingen te doen voor volgend jaar in april. Dan gaat de winnaar van Lied van november daarheen om mee te doen in het internationale spectrum. Okay. En dat is in Denemarken. Ja. En dat is het meisje met het feit dat de vorige winnaar een Deen wie? Nee. Dit kwam u op uw spaat. We vregen vanuit Denemarken, maar wij het Lied organiseren, Lied International. Nou, dat past wel in uw schema. Prima, hartstikke mooi. Dan takken we hier in april. Ja. Eerst nog maar eens eventjes. Ik ren Hastien Pakers is er. Die zit haar zelf op televisie. Ja, dat is interessant. Dat ben jij, hè? Dat ben jij. Kan je ook mooi zingen? Die toch haar meester is. Dat haar meester je wijze zo. Oh. De Zaken Hielkema is haar meester, Zaken draaien we heel vaak op de radio. Ja. Maar hij is er het net. Dat is voor mij de nieuwe lichting, hè? Die moet straks hoe nemen. Je moet talenten bediend mogelijk ombarren. Ja. In elk geval, de komende weekend dus 18 maart die workshop maar de dichters. Ja. En dan nog volle meer activiteiten. Het is al even om te vinden op je site, denk ik. Op de site lied.frl, daar staat alles op. Ja. En dan hebben we ook nog huiskamerconcerten, dat is in september. En dat doen we op een 3 plakken in Friesland. Dus Boeteljauwert, de provincie in. Ben die plakken al bekend? Nee, nog net. We het hut om werken. Waarom te vinden dus op Lied FRL. Yes. Geert tegen danken. Ik geloof dat die Pakers is, die het haar nog. En dan helpt My Little Pony ik helemaal niks meer. Hey, bedankt. Succes met de activiteiten, dames en heren. Ik heb ze vregen als ze nog een versje jongen wonen. En dat willen ze. En daar ben ik heel blij om. Rootville! Dank u wel.
De eerste die in hebben is muzikale inspiratie van, sowieso van mij en van de vrouw ook wel, maar dat wie van Chris Stapleton, we halen in die van Johnny Cash, wat een enorme muzikale inspiratie is. De volgende de man is hier wel bekend, dat is van Jack Bottleneck, dat is Nobody's Business. Well, sometimes I ramble, I get drunk and I gamble. It ain't nobody's business if I do. Nobody's business, nobody's business, nobody's business if I do. One of these days I wake up crazy, kill my wife and save my baby. Nobody's business if I do. Nobody's business, nobody's business, nobody's business if I do. And when she rides a Ford machine, I buy the girl the gasoline. Ain't nobody's business if I do. Nobody's business, nobody's business, nobody's business if I do. Ja, en stil ik werd de bot, na drank, dan sliep ik wel weer op de bank. Ik zil toch zelf niet te wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Ja, want auto's, drugs en dranken saai, ja, dat is waar ik heel voor haar. Ik zil toch zelf niet te wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Ja, en ging ik naar de hoeren, daar wil ik je praatjes haar. Ik zil toch zelf niet te wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. En ik zeg net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. En ik zeg net mij bemoeien, ik zeg net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Dank u wel. Rootville, live in de Noorderwien. Dadelijk hier met Leslie Alourin van dit programma. En daarin onder andere een optreden van Danspaleis van Koten. Casper van Koten, van harte welkom. Hartelijk dank, Erik. Dankjewel. Je bent aankomen scheuren. Moest je hard rijden om hier op tijd te zijn? Nou, de rotondes en omleidingen hier rondom Omroep Friesland zijn... en we zaten achter een trekker die les had. We wisten niet dat het bestond. Een les moet je ook leren. Een lekker was het. Een lestrekker. Even wat misschien leuks om te vertellen. Het Danspaleis van Koten. Mijn opa, mijn Friese opa Willem Henry Kits uit 1898... Ja. Die had ooit, toen hij op de Holland-Amerika-lijn gevaren had en terugkwam naar Nederland, geïnspireerd geraakt door de muziek uit de jaren 20 in New York. Toen werd hij directeur van het Palais de Dans op Scheveningen. En daar komt letterlijk Palais de Dans. Ik dacht, ik wil ook ooit een danspaleis als ik later groot ben. Nou, daar ben ik bijna. Dus we hebben nu... Dank u wel. Wat zou je opa trots geweest zijn? Zeker. Ik doe het ook. Ja, hij is heel oud geworden, maar dit danspaleis heeft hij helaas niet meer mee mogen maken. Maar hij weet het vast. Ja. Vanavond in Romein in Neushoorn met het Danspaleis. Wat gaan jullie doen? We gaan sowieso nu heel hard zeggen dat als de mensen nu zitten te kijken, en ik denk dat het er heel veel zijn, er nog kaarten zijn. Dus dat jullie vanavond, als je van de jaren 80 en 90 houdt en dansen en swingen en meezingen, herkenbaarheid, dan moet je vanavond echt in de Neushoorn zijn. 9 uur aanvang. Wij gaan dus
mijn ode met mijn geweldige band, mijn hartsvrienden aan de jaren 80 en 90. Dus de perfecte muzikale odes aan Pat Benatar, Simply Red, Prince, Michael Jackson, Musical Youth. Oh, dankjewel. Ja, ik zal het zeggen tegen hem. Hij komt sowieso. Te gek. Daarbij met een... we zijn nu al een beetje in kleding, omdat het televisie is. Wij dachten dat het radio was. Dus we hadden... Maar gelukkig... we zijn live op... Het is ook radio. En dus met een prachtige... ze hebben er spiegelbollen opgehangen. Er staat waarschijnlijk rauwe bloemkool met dipsaus, zoals het op een schoolfeestje ging. Wokkels. En dan spelen wij 2 uur achter elkaar stampende hits uit de jaar. En de mensen kunnen gewoon lekker drinken halen, want de bar blijft open. Zoals een goed oud feest in de schuur of op een school of op een voetbalclub was. Dus dat is dans. Jullie hebben er volgens mij ontzettend veel zin in. Heel veel. Eerst nog even optreden hier en dan... Ook leuk. Ja, precies. Voorproefje. Gaan we straks allemaal meemaken. Jullie moeten nog soundchecken. Het moet allemaal. Het is net opgeblazen, dus dan gaan we even kijken of er geluid uit komt. Ik heb thuis nog wat toetsen liggen, dat komt helemaal. Danspaleis van Koten, dus dadelijk hier in Noorderwien live. We matten even soundchecken, dus wordt even wat dingen. Dadelijk meer hier in Noorderwien live, maar het Danspaleis van Koten. Vanwege enorm succes verlengd en 31 mei. De PVC feestweekend bij Lippenwonen. 50% korting op elke 2 meter PVC-vlier in alle topmerken. Kom dadelijk langs in een van uw winkels of shop op lippenwonen.nl en pak dit voordeel. Als mama komt te overlijden, hoe weet ik dan wat ik allemaal moet regelen? En of ik het wel goed doe? Een Jarden-uitvaartverzorger denkt met u mee en doet suggesties die u helpen de juiste keuzes te maken. Voor een mooi en persoonlijk afscheid van uw naaste. Ook bij u in de buurt staat een van onze 100 Jarden-uitvaartverzorgers voor u klaar. Kijk op jarden.nl/zorg. Snijn in Bureau de Vries. Door mij is een vinding gedaan welke een grote ommekeer op motorisch gebied zal veroorzaken. De mysterieuze motor van Johannes Wardenier. Zoals de motor thans geconstrueerd is, zal zij 3 maanden onafgebroken nacht en dag kunnen lopen, zonder dat bijvulling behoeft plaats te hebben. Wardenier, genie of fantast? Snijn Alvoeren in Bureau de Vries. Door structurele financiering van de stichting MS Research heeft de Nederlandse Hersenbank een donorprogramma dat gericht is op multiple sclerose. Het hersenweefsel dat hiermee verkregen wordt, is nodig om afwijkingen bij multiple sclerose te kunnen onderzoeken en therapieën te ontwikkelen. Voor meer informatie, kijk op hersenbank.nl of msresearch.nl. Ik ben Inge Huitinga, hoofd Nederlandse Hersenbank. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. We doen dadelijk het laatste jaloeren in van Noorderwien live op deze vreed, de 10e mei. En dan hebben we dadelijk een live optreden hier van Casper van Koten, maar zijn Danspaleis van Koten. Maar nu eerst het Frieskenijs, hier is Tieten Sijens. Het is uitsletten dat er maar scherp sketten is bij het shit-incident bij I-stadion Tialf op het Jereveen. Zakenman Bert Jonker verwoenen bij Rekke Twaaielien. Dat zei een zaakkundige jood bij de rechtszaak. De man die te rechten stiet voor de shitterij. In werd poging tot moord of deerslag te Lesterlijn. Nevens de zaakkundige hier de auto van Jonker. Meer skeer hamat dat er maar scherp sketten wie Jonker ziet in die auto. Dan zou er een kogel van West ha en een huls. En dat is net zo. Het enigst mogelijke scenario is dat er een wrakseling West had en dat ontkennen bij de malje. Een oorzaakkundige zei dat een gaspistool het letsel wol veroorzaakje kennen hier. Advocaat Bjernd van Popta van advocatenkantoor Verdonk op het Jereveen wordt ketiermakker bij de vrouwjesploeg van Sportclub Jereveen. 2 weken geleden driegen de vrouwjesploeg ophouden te bestaan, maar daarna kwam er een reddingsplan, een nieuwe stichting. Een van de betingsten wie wel dat er een ketiermakker komen zou, die is nou dus voen. Van Popta zal eerst bij verschillende partijen inventariseren hoe zij haar bijdrage aan het vrouwjesvoetbal concreet maatje kennen. Daarbij is het wel belangrijk hoe volle de sponsoren Jan willen in de nieuwe situatie. In Belsum is van de Moon voor de 100ste keer Fit op Vreed organiseren. Een bewegingsprogramma voor ouderen dat gezelligheid ook een belangrijk onderdeel bij is. Zij eten de deelnemers na de oefeningen met elkaar. Fysiotherapeut Jelle IJzinga is 4 jaar begonnen met het programma en hij zit dat het vertuten dat.
Als we doen dus 10 keer in de est en 10 keer in het voorjaar. En dat meesten dan in de est weer komen. Dat juiste is dat ze toch gewoon weer wat verjittelijk worden binnen. Maar ze scherpen haar weer op. En dan merken ze bij de derde, vierde keer dat ze weer volle fitter, zowel van lichaam als van geest worden. Het oude stadhuis van Bolzut wordt definitief ombouwd naar historisch centrum. Een meerderheid van de gemeenteraad van Zuidwest-Friesland is daarmee akkoord gegaan. Rietsleden hebben wel haar vraagtekens bij de haast €3 miljoen die het project kostje mat. In het monumentale gebouw moeten het historisch centrum Westergo, de bibliotheek, musea en de archieven van de gemeente Zuidwest-Friesland komen. Jonken oerheden betel je ook voor Bolzuter stichtingen, mooi en ook de Rabobank. Van het waar, de loft is bruin, maar het is wel droog. De zinnen kan direct bij komen. Het is een graad of stolvertrekken. Morgen dan is het ook droog, maar geregeld zin. Het is wel fris, 11 graden en nachts mogelijk vroegstond groen. Snijden ook droog en dan wordt het 12 graden. Oh, dat is al de 8e zitbal in deze partij. Ja, dat is keertje in Friesland. Wees erbij. Snijn, 12 maaien. Maal je haatkostenvrije formage om 11 uur in Stiens. Zorg ik op knkb.nl. Zaterdag 11 en zondag 12 mei is het weer Nationale Molendag. Dan mag u binnenlopen bij honderden molens door heel Nederland en molenaars ontmoeten. Ja, leuk hè? Kijk op molens.nl waar dat allemaal kan. Het keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door Drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Winia. Zet je beste beentje voor bij Kruidvat. Nu 25% korting op het hele assortiment Compete blarenpleisters. Dit wordt een echte hardloper, dat kan toch niet anders? Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Bedankt Nederland voor de miljoenen kilometers die we samen hebben afgelegd. Dat je zo graag met ons wordt gezien. Met ons op vakantie gaat. Dat je je kinderen aan ons toevertrouwt. Bedankt Nederland dat wij in bijna elke straat te zien zijn. En dat we al 120 jaar samen zoveel rijplezier beleven. Opel, born in Germany, made for us all. Ontdek nu de feestelijke 120 jaar deals op opel.nl. Zoals een upgrade naar de luxe Business Executive uitvoering op de Opel Astra, Insignia en Grandland X voor maar €120. De Frieske Opel dealers Dynam, Engelsma en Winia of Citon staan van jou klaar. Nee, en ik dit laatste jaar hoorde komt Willem de Vries net meer om. Hij is grieperig, hij zit thuis, hij is ziek. Willem Betterskip natuurlijk. Ik ben heel dankbaar dat ik het samen even doe maar deze aflevering van Noorderwind Live. We hebben nog één act in en dat is niet de minste. Ze treden van Joen op in de Neushoorn in Ljouwert. Mike, een heel hartelijk applaus thuis, in de auto, hier in de studio. Danspaleis van Koten. Dit liedje was van een man met mooie rode krullen. Nu zijn ze grijs volgens mij. En hij was from Manchester. En vanavond met echte drums, hè. Aan alles door, we eraan nu de akoestische versie. De kampvuurversie. Oké, here we go. I've been laid up from work, my rent is due. Kids all need brand new shoes. So I went to the bank to see what they could do. They said, son, look like bad luck, gotta hold on you. Money's too tight to mention. Miss Lara, dames en heren. Can't get an unemployment extension. Money's too tight to mention. Oh, money, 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 money. So I went to my brother to see what he could do. He said, brother, I'd like to help you, but I'm unable to. So I went to my father, almighty father. You know what he said? He said, money's too tight to mention. I can't get an unemployment extension in my pension. Money's too tight to mention. Oh, money, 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 money. We're talking about the Reaganomics. Oh, Lord, down in the Congress. They passing all kinds of bills. From down on
Money's too tight to mention. Oh, money, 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 money. Money's too tight to mention. Oh, money, money, money. Break it down, break it down, break it down. We're talking about money, money. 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 Did the earth move for your mention? Did the earth move for your mention? Did the earth move for your money, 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 money? We're talking about the Reaganomics. Oh, down in the Congress. They're passing all kinds of bills. And an old man that's over the hill, Frankie Stucker on the guitar. Dank jullie wel. We kunnen nog een liedje doen. Van de lieve Friese vrienden. Zullen we Pat doen? Pat. We doen dan in de zaal vanavond in de Neushoorn. Jullie kunnen nog komen, hè? 9 uur aanvang. Doen we ook een soort quiz, een soort popquiz. Heel kort maar. Dan van, als de pianist Maarten Helsloot op toetsen, dames en heren. Maarten Helsloot, ja. Mr. 80s. Dan speelt hij een intro en dan mogen de mensen uit de zaal, dat kunnen jullie nu ook doen. Zouden jullie een idee hebben wat dit intro is? Een bekende hit uit de jaren 80. Kun je buttons winnen, met dansbeleid verkochte buttons. Lara gaat het zingen voor jullie, dan weet je het. Let op. We are young. Heartache to heartache we stand. No promises and no demands. 'Cause love is a battlefield. Whoa, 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 whoa. We are strong. No one can tell us we're wrong. Searching our hearts for so long. Both of us know it. Love is a battlefield. You're begging me to go, then making me stay. Why do you hurt me so bad? Would it help you to know that I stand in your way? Or am I the best thing you've ever had? Believe me, I can't tell you why, but I'm trapped by your love and I'm chained to your side. We are young, heartache to heartache we stand. No promises, no demands. 'Cause love is a battlefield. Whoa, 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 whoa. We are strong. No one can tell us we're wrong. Searching our hearts for so long. Both of us know it. 'Cause love is a battlefield. Oké, als ik Lara heel lief aankijk, en dat doe ik nu, doet zij zelfs, dat kan zij heel goed, het dansje uit de clip. Weet u nog hoe Pat Benatar danste?
was een hele mooie clip Dames, jullie mogen meedansen als jullie willen. met heel veel vrouwen. Ja. We are young, heel goed, heel goed. Heartache to heartache, we stand. No promises, no demands. 'Cause love is a battlefield. Whoa, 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 whoa. We are strong. No one can tell us we're wrong. Searching our hearts for so long, both of us knowing love is a battlefield. Nou, dat hebben de kijkers thuis niet gezien, maar daar stond hier iemand uit zijn dak te gaan. echt. Kijken jullie ook nog wel naar ons? Het was een battlefield. Oké, iemand van wie ik het persoonlijk heel erg vind, met mij vele mensen, maar dit is mijn absolute grote held. Dat hij er niet meer is, want we spelen heel veel liedjes van dode mensen, hoe gek dat ook klinkt, de jaren 80 natuurlijk, is Prince. So tonight we're gonna party, neushoorn, like it's 1999. Nou, dans maar lekker mee hoor. One, two, three, four. I was dreaming when I wrote this. Forgive me if it goes astray. When I woke up this morning, and Lord, I was already away. The sky was all purple and with people running everywhere. Try to run from my destruction. You know I didn't even care. Stay, say 2000 party over, oops, out of time. So tonight I'm gonna party like it's 1999. I was dreaming when I wrote this, so sue me if it goes too fast. Life is just a party, and parties for a man to laugh. Fucking war is all around us. My mind says prepare to fight. So if I gotta die, I'm gonna listen to my body tonight. Yeah, yeah, 'cause they say 2000 party over, oops, out of time. Ow! So tonight I'm gonna party like it's 1999. 'Cause they say 2000 party over, oops, out of time. So tonight I'm gonna party like it's 1999. 1999. 1999. 1999. So if you didn't come to party, nobody knocking at my door. I got a line in my pocket, and baby it's ready to roll. Yeah. Everybody's got a bump, we can all die any day. But before I let that happen, I'll just find another
tonight I'm gonna party like it's 1999. Stay say 2000 party over, it's out of time. So tonight I'm gonna party like it's 1999. 1999. Don't you wanna go? 1999. Don't you wanna go? 1999. Don't you wanna go? 1999. I don't wanna die. I wanna dance my life away. Listen to me, buddy. Everybody, everybody say party. Come on, freestyle. Party. Leo with the right old trick. Everybody, party. Everybody say party. Woo, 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 party. Everybody come down and party. Vanavond in de neushoorn, baby. Party. Vanavond in de neushoorn, baby. Party. Oh. Dankjewel, Lara, Costellea, zang. Kasper van Koten, op zang. Ja, stukken gitaar. En Maarten Helstra toetsen, dank jullie wel. Tot in de neushoorn. Danspaleis van Koten. Ik kom toch nog even bij je, Kasper, als je dat goed vindt. Ik vind die Friese roots heel erg leuk. Dat wist niemand volgens mij. Dat is het best bewaarde geheim uit de Nederlandse showbusiness. Nee, ik heb een theaterprogramma gemaakt, want ik ben ook cabaretier, part-time. Als zij niet kunnen, dan word ik gewoon cabaretier. En daar heb ik het wonderlijke leven van Jackie Fontanel, een voorstelling die helemaal eigenlijk over mijn grootvader ging en over zijn scheepvaart. Maar dat was wel een jaar of 8, 9 geleden al. Dat is voor mijn tijd. Dat is voor jouw tijd, ja. Toen was je nog een twinkle in your father's pants. Ja, zullen we het over vaders gaan hebben? Vaders, ja? Oh, ja. Nee, doe niet. Wat opvalt, is het enorme plezier waarmee jullie deze muziek maken. Dat weten we goed te spelen, hè? Want het zijn allemaal hele chagrijnige mensen die... Niks aan eigenlijk, hou meer van grunge. Nee, maar het is gewoon een feest ook. De muziek maakt dat los in ons. We gaan allemaal weer terug in de tijd van dat we als pubertjes stonden te dansen op een schoolfeestje. En baardloos, zeker. In de keel, half, maar nog een beetje zo toen. Het was bij Prince goed uitgekomen trouwens qua zang. Ja, inderdaad. Ja. En de mensen in de zaal, daar merken we dat ook aan. Het gaat van soms zelfs ook eind 20ers die wel komen of begin 30ers. Want die mensen kennen ook allemaal die muziek uit de jaren 80. Tot diep in de 60 staan er mensen te dansen. Ja, het is een soort gemeenschappelijk goed gevoel wat je terughaalt eigenlijk. Toch even streng zijn. Sommige muziek uit die tijd is natuurlijk eigenlijk ook gewoon bagger, of niet? Ja, natuurlijk. Maar dat is toch geestig om te spelen? Geestig. Ja, toch? Een soort camp, hè, wordt het dan? We hebben bijvoorbeeld Pastidocci, dat spelen we ook, weet je. Dat was heel leuk. Musical Youth. Musical Youth. Yes, generation! Weet je, dat is tot die kopstem. Ja, maar dat is natuurlijk van alles. We zitten elke keer dat we hebben opgetreden, zitten we in het busje terug. En dan zeggen we, we hadden deze eigenlijk moeten spelen. En die hadden we moeten spelen. Er is te veel gewoon. Te veel. Het is eindeloos eigenlijk. Eindeloos. En de 90s, waar we nu ook steeds meer van gaan spelen. Ja, daar is zoveel bagger gemaakt. Maar dat is zo leuk om te spelen. Gewoon voor de lol. En dan speelt hier eigenlijk achter een vleugel, een akoestische gitaar. Dat is wel goed om even te zeggen inderdaad. Dat werd hier... Kijk, er staat gewoon een drumstel. Maar ik kreeg door dat er geen drumstel was. Nee. Maar vanavond... Dat zeggen we vaak, hoor. Ja, nee, dat snap ik ook. Voor mensen die niet kunnen drummen. Ja. Maar vanavond speel ik gewoon met een dubbel drumstel en elektronische drums. Vanwege die sounds natuurlijk ook. En dan heeft Maarten al zijn keyboards voor de jaren 80 geluiden bij zich. En speelt Frank elektrisch. Dat zingt zo goed, zei ze. Cabaretier, ja, nee. Maar dan Lara gaat er nog veel meer dansen, toch? Ja. Dus dan... Die shoes? Ja, dat kan ze allemaal. Wat zeg je? Dan heb ik ook nog roze been. Ja, dat hoort erbij. Om het af te maken. Ja. Is het leuk om te doen? Heel leuk. Jammer van Kasper, maar heel leuk. Ja. Nou, daar is wat aan te doen. Vanavond is een neushoorn, 9 uur, Danspaleis van Koten. Ja, Regina, nee, de stoorswol, maar dat hindert niks. Ja, maar dit is het Friese popfestival. Ja. iPop. En ik zou het leuk vinden. Als die van Jon even optast, want die past mooi bij die zweetbandjes. Spel ze maar op. Nou, dit klinkt als een officiële onderskiering. Het zucht er ik uit als een officiële... Het is een droom die uitkomt. Ik ben helemaal... Of zit er een zender in en je nummer dat je me altijd weet te vinden nu? Nou, je snapt hem. Maar we gaan wel ruilen, want jij krijgt de officiële dansprijs. Button. Regina, haar jonker net meer stikken, haar midi kan net meer stikken.
Ja, goed. Nou, we hebben toch even nog iPop. Dat jouwt mij... Jongens, veel succes. En hartstikke bedankt voor jullie komen. Danspaleis van Koten. Ja, ik jou er nog even een geweldig applaus. Ja. We hinten al eventjes over iPop. En dat komt nou te sprake. Jorrit, docent in de organisatie van dat iPop. Dat wordt het nog wel eventjes 22 juni? Nee, iPop is Crack West. Ach, ik bedoel natuurlijk Mukpop. Mukpop, ja, klopt. Ja, dat is 22. Je van iPop, geven we dan Mukpop. Ja, nou ja, en ik trof daar Crack en ik zei van, nou ja, mooi weer daar ik al een beetje reclame voor mooi zit. Dus 22 juni dus. En voor de mensen die het net weten, Mukpop, wie vroeger in Jorwert, een groot festival. En dat organiseren we nou weer. Hebben we vorig jaar voor het eerst verdiend en dit jaar dus ik weer. Vorig jaar weer de comeback. Het was eigenlijk best een goed succes, hè? Ja, weer hartstikke leuk. Weer echt heel erg gezellig. Vooral omdat de mensen niet vroeger naar Mukpop tagong. Die kwamen er nou ook weer een soort van, maar dan kwam ik heel soort jeugd. Dus weer een hele leuke mix van mensen van 30, 40, 50. Tot die oud Newton van 60 die de eerste keer niet al je bij weer. Ja, dat ook. Oh, bliksem, je bent wat fans bekloven. Nou, ik ben ik haast jongens, hè, dus ik zoek me net er ook een maatje. Maar dan wil ik natuurlijk wel even weten, is er al iets van een line-up bekend? Ja, zeker. Ik ben heel lang bezig geweest om te zieken van wat we dit hier aan hebben. En de eerste band die ik al vrij gauw regelen. Dus een band van jongens die ik vroeger ben op squallen zitten. Straight nog steeds. Een band uit Jouren. Hele leuke band. Ja, topband. Ja. Ja, want die mevrouw, dat weet ik namelijk dan weer. Van het orkest dat ze Crack spelen, die is ik nog telefoniste. Bali-maaiwerkster in het gemeentehuis. Op een Jouwer van de gemeente de Frieske Maarten. Ja, ik denk erom. Ja, ik weet alles. Dankzij Jorrit trouwens. Maar goed, begin terug. Een band uit de Jouwer dus. En meer? Ja, nou, dan hebben we die band Straight nog steeds spelen dus al een oudere nummers. Maar het is een jeugdige band. Dat is heel leuk voor beide genres, zeg maar. Alle leeftijden. Alle leeftijden, dat bedoel ik, ja. En de Bintangs. De echte Bintangs? De echte Bintangs, ja. Ik heb je vertellen dat de liedzanger inmiddels 76 is. Kraaienveld. Dus heel erg grutsk dat we die regelen. Jack Bottleneck op het tweede podium. Dus ik hartstikke leuk. En dan nog jongens die Dokkum, Sjoerd en Sa. Sjoerd en Sa, ken je hem die? Ja? Oh, die ken Regina weer. Wacht even, Regina. Vertel even wat hoe Sjoerd en Sa. Ja, Sjoerd en Sa, die ben je laatst wel. In de Noorderwien Live. In Noorderwien Live, ja. Ik denk dat ze nou krijgt een Ierke bezig binnen. En het is Frieske, beetje folkachtige muziek. Maar het is wel heel te gekke band. Ja, nou, dat klopt. Jorrit, klopt dat? Ja, klopt. Ja. Ik ken er niks zoals mooi zien. Nee, nou, dan klinkt dat goed. Sjoerd en Sa dus, maar de Bintangs natuurlijk, daar zullen de meesten voorkomen. Nou, ik hoop dat de Bintangs inderdaad dat er een soort van de wat oudere leeftijd van komen. Ja. En als hoofdact hebben we dan Straight oudere leeftijd. Ja, ik waar het gaat net steeds, maar ja, ik hoop toch wel dat 40-plussers. Nou ja, 30 plus, let het ervan. Ik hoop toch wel weer dat beide leeftijden komen, want dat maakt het vorig jaar echt heel erg leuk. Dat is echt een heel soort familieleeftijd, 20. Ik ben zelf 23, dat die leeftijd heel erg kwam. En de 30 plus, dat die kwamen, dat is ook levensgevaarlijk. Ja, ik wat mezelf dat maakt het vorig jaar heel erg leuk. Dus ik hoop dat het weer zo leuk wordt. 22 juni dus Mukpop. Zet het vast in de agenda. En waar precies? In Jorwert, Crackboet in Jorwert. Als je gewoon in Jorwert daar rijdt, dan wordt het helemaal mooi verkeersbegeleid. Ze hebben al keurig regelen. Wil je gewoon kijken op parkeren, ik heb maar een taxi. Schitterend, Jorrit, heel veel succes. Dat wordt nevens mij een heel leuk feestje. Nou, en wat ik een heel leuk feestje weer wie Ouder de Snijn, voor zelfs het Bevrijdingsfestival. Daar heeft Regina deze vlog oormaken op de muziek van de Kilkennys. Ik zeg vers dag. Dit hier Noorderwien Live. Ben er week vrede zelfs, dan is Willem je weer. Hè? Dan komt alles weer goed. Bedankt voor het Chen. Fijne joen nog. Like a stone, and I fell heavy into your arms. But these days of dust, which you have known, would blow away with this new song. Let's sing it if you know it now. Wait for now. I'll kneel down, though my pride. I will wait
for you. Come on, everybody, sing it. Here we go. I will wait for you. Yeah! So break my step and be led. Will you forget? I won't forget. I know I'll be seen and it will end. No, it's only shake the excess. I will wait for you. I will wait for you. I will wait for you. Like a stone, and I fell heavy into your arms. On these days of dust, which we will know.